Welkom, Wuilensinnen. Welkom op Gekke Maandag. Een gekke maandag. Voordat wij deze live-uitzending verder gaan, zullen we eventjes wat duidelijk maken dat wij dit in samenwerking met het BNV hebben geregeld met de gemeente een vergunning voor gekregen. Dus iedereen, autoriteiten zien op de hoogte dat wij deze uitzending voor eenmalig live maken met alle voorzorgsmaatregelen van dien. Een gekke maandag, dat hoeven we niet lang over te hebben, dat iedereen weet het. Hier aan tafel Harold Hafmans, vorst van de Wuilens. Harold, een hele andere dag is normaal. Wie voelt zich? Ja, een heel dubbel gevoel. Van de ene kant heel blij dat we dit kunnen doen. Dat ons dit mogelijk is gemaakt, mede ook door het BNV en toestemming gemeente was sneller benoemd. Maar ook heel apart, want het liefste hadden we nu natuurlijk vol in het dorp gestaan. Vanaf vanmorgen vroeg al, onze gekke maandag, het feest van Velden, het feest van de Wuilens. Ja, en wij gaan een live uitzending maken met ook een hoop reportages en interviews ertussendoor. Om toch de sfeer van de gekke maandag te benoemen, want hem vervangen kunnen we niet. Nee. Maar we kunnen wel eigenlijk eens een keer kijken naar wat doen we in Velden eigenlijk. Ja, ik denk dat deze uitzending uniek zal weer, ook voor Veldense mensen, maar zeker ook de boete. Van goh, wat gebeurt nu eigenlijk achter die schermen? Want natuurlijk, de optochttrek, de mensen zien blij, de cafés vol. Maar wat betekent het allemaal om den dag mee te mogen beleven? En wat betekent het voor mensen die ook van boete af naartoe komen? Ja, en ook door deze situatie ontstonden nieuwe dingen. Dus we zitten dus, wat ik al zei, we zien live, online op YouTube. Voor het eerst, denk ik, sinds de vereniging bestaat. Ja. Maar er zijn al wat meer online ideeën door de Wuilens gepresenteerd. Kan je er iets over vertellen? Ja, ik hoorde bij de eerste golf, de eerste coronagolf eigenlijk, was het al dat we ons heel erg zorgen moesten maken van kunnen we in godsnaam wel een normaal seizoen gaan organiseren vanaf september. Dan staat het bij ons op. En per eind september hebben we de keuze moeten maken om alles letterlijk plat te leggen. Geen activiteit, tenminste niet wat normaal gesproken is. Geen principal, geen zittingen, geen liedjesmatinee, helemaal niks. En dan gaat ze heel druk in de weer. En we hebben een commissie, een 2.0 commissie, waar ik zelf deel van mag maken. En toen zien we ook kijken wat zijn de alternatieven. En Velden werd inmiddels, de derde kerstdag, hebben we normaal gesproken het Wuilenskine. Dat is vervangen door een Wuilensquiz. Superleuk, daar hangen de prijs aan vast. Heel druk achter het scherm, eigenlijk al vanaf september zijn de jongens allemaal bezig geweest met het maken van onze Wuilensdocu. Die 2 uur lang op de televisie geweest. Over de zittingen? Ja, 30 jaar, meer dan 30 jaar terugkijken op de zittingen. Een uitzending van meer dan 2 uur. Super mooi. Echt al de beelden tot op heden vandaag. En ook door een blik met interviews van wat betekent dat hier op die punten stond bij de Wuilens. Het gekke maandaglied, net in de intro, wel heel kort, wat we straks nog even gaan belichten. En door deze uitzending, ja, wij voelen ons hartstikke trots als Wuilens dat we dit kunnen en mogen doen voor Velden. Ja, zoals we zeiden, we kunnen de echte gekke maandag niet vervangen, maar nee. We proberen gewoon ook door middel van mensen Boetevelden die straks aan het woord komen om te kijken van, hey, we kijken die eigenlijk tegen het verhaal van gekke maandag aan. Ja. En zoals we zeggen, we gaan vooral kijken, verroet en truc van wie de gekke maandag normaal is, niet te veel stilstaan bij wie je nou is. Want anders hadden er nou in het dorp hekken gestaan en mensen druk regelen met de optocht, groepen schminken, noem allemaal maar op. En nu is het niks. Ja. Hoe start de Wuilens normaal de gekke maandag? Ja, normaal waren we nu al een aantal uren onderweg. Rond de klok van 11:30, 12:15 verzamelen we dan bij de ceremoniemeester. Traditioneel met chocomel en worstenbroodjes. Dat schijnt wel gezellig te zien, hè? Ja, dat is super gezellig. Laten we er nou beelden van hebben. Want in 2014 heeft L1 toevallig een reportage gemaakt over de gekke maandag. En toen zien ze dus met de prins meegelopen in dat jaar Sander van Homberg. Die hebben de microfoontje opgespeeld en de ganse dag Sander gevolgd. En om gewoon een sfeer te krijgen van wie ziet zo'n 's morgens rood, een ontbijtje en bij de basisscholen. Kijken we er heel even naar om te zien ja, wie dat eruit ziet. Ja, we kijken naar het fragment. Gekke maandagmorgen, kom er heel vroeg bijeen. We zaten al in de keuken, je worstenbroodje toch wel. Geen fleuren. En als ik van met die muts stond, dan is het gewoon hebben. 8:30 op Pastor Linzenstraat. Iedereen is op tijd gelukkig, hè? Niet zo laat. Dat heb je gespaard gisteren. Ja. Vertel me iets het programma van vandaag. Ja, we gaan zo naar de basisscholen toe. En dan gaan we eerst naar de Andreesschool, aan de andere kant van de weg, naar de Sebastianenschool. En dan gaan we kijken wie die kleintjes zich allemaal in trekken zien voor de kinderopdag. En dan straks gaan we de kinderopdag zelf bekijken. En dan even een beetje rusten voor de grote opdracht voor onszelf. Dus ja, weer wat een spannende dag. Lopen dan de meisjes van de klas niet achter je aan als prins? Nee? Nee, dat kan niet. Constantia niet doet hij zo? Nee. En zo rijden wij met een trein, want een joek zich eerst verstijn.
dankjewel. Dat ziet er wel heel lekker uit. Het was fout gespeld, ja. Gekke monnik wordt altijd geschreven met A. Oh. Dan zeg je dat opnieuw geschreven. Ik zie ze wel niet. Oh. Ja, misschien is een gastles, vastelovens gastles. Een gekke mondags gastles, dat zie je een heel goed idee zijn. Ja, dan doen we die een paar weken voor de gekke mondag. Maken we er een mooie stukje geschiedenis van wie dat zo ontstaan is. Inclusief de goede spelling, ja. Wat mag het toch goed worden, ander wat wil. En daarom zeg ik, je neemt. Na dinsdag nog een keertje op bezoek komen. Bij jullie in de klas? Bij jullie thuis? Ja. Dat zou misschien best wel kunnen, toch? Samen ben jij, iedereen de dans. Dus zo lijkt om mij. Voor mij? Oh, dankjewel. Dat vind ik lief van dich. Zal ik dit boven mijn bed hangen? Ja? Ik was echt nooit volwassen geworden. Blijf altijd kind. Een leuk blikje voor ons om te zien van ja, wat gebeurt er 's morgens vroeg al met de kinderen met de wuilens. Ja. Daarna maak ik je ook gereed voor het kijken van de kinderoptocht en daarna de grote optocht. Waar we straks nog heel even terugkomen over de grote optocht. Dus dan wil ik even van je weten, na de optocht, wat uit de wuilens dan? Ja, na de optocht, de grote optocht, dan heeft onze ceremoniemeester elk jaar een programma klaar liggen. Wat gecommuniceerd wordt natuurlijk met ons kasteleins. Dat zien wij op welk moment de vereniging, prins, adjudanten, de Rood van Elf, alles erop en eraan, het café binnen kunt lopen. En daar hadden we ons heel strikt aan. En dat betekent dat we dus letterlijk een rondje maken door het dorp. Van café, ook het BNV, waar de jeugdstuif volop bezig is, met al je jeugdbal. Laten we eens even zien. Dus een gezellige kroegentocht. Ja, zeker weten. Door de wuilens gevierd, gelukkig. Dus Oostfeest, Oostfeest samen met Velden. En ja, wie moeilijk is het dan dat ze zelf mee voorop mogen. Ja, het is natuurlijk normaal een heel goed feest en we hebben ook een oproep gedaan aan mensen van goh, stuur eens wat filmpjes in en fragmenten over wie geen gekke monnik beleefd heeft, zodat we in een korte compilatie kunnen laten zien wie het normaal aan toe gaat in Gekke Mondag. Dus we gaan heel even kijken naar het volgende filmpje, een ingekomen stukken door Och Veldeneren wie het er normaal aan toe gaat op Gekke Mondag. Ja, dat is het vertrouwde beeld wat wij gewend zien van de Gekke Mondag. Een beetje heimweegevoel. Ja, best wel. Ja. Wat ook mooi is aan deze tijd is dat er andere initiatieven ontstonden. Zo waren wij bezig om dit programma voor te bereiden met de complete redactie die we hebben. En dan meldde een enkele Lieselotte Gijs zich. Ja, super mooi. Lieselotte Gijs is natuurlijk in Velden bekend, de dansschool voor Velden zeg maar. Van klein tot groot kunnen ze dansles nemen. En die hadden het initiatief om op ons gekke monniklied
als lied voor deze tijd eigenlijk, wat er speciaal voor geschreven is. Wie de beleving van Velde en van de Veldse mensen is, door het gemis van Gekke Maandag, om door met eure groep een dans op te maken. Ja, met de ganse school heb ik Ja. begrepen, want de jongste leerlingen zijn 6 jaar en de oudste zijn in de puberleeftijd al. Ja. Ehm, Voordat ze natuurlijk naar de buitenschades komen. Dan nog ons uiteraard naar de buitenschades. Er zijn een clip gemaakt eigenlijk en online lesgegeven, dus dat is toch al lastig online. En ook via de gemeente geregeld, de vergunning gekregen dat ze eenmalig de clip een boete mag opnemen in de boetelucht. En die heeft ze ingestuurd naar ons en wij konden natuurlijk niet laten om de clip niet te gebruiken. Dus we gaan kijken naar een inzending van Lieselotte Gijzen met de uurclip van het liedje Gekke Maandag. Op, geen jesje aan, geen masker voor de snoer. Zo loop ik door de straten heen, het maakt me echt wel loe. Door is het dan, nee dit joh geen prins. Ik had de beste kunnen zien, wie iedereen een wens. Harry jong, ik zit in de panarie. En ik weet niet wat ik toch moet doen, mijn hart het boest me onder in mijn schoen. Wuileske, wat zoet dich al den die. Ik ben dich aan het zoeken, want ik ben dich even kwijt. Ik grond toch staan waar ik hier stond, heb ik altijd al gedaan. Ben ik niet weg, dan denk ik weer, ongeveer nog velden heen. Weet je voelt het anders, beslist een beetje gek. Want wat vroeger was, dat is niet meer, dus zeg ik op de allerlaatste keer. Geen optocht en zelfs geen prins. Dat zoiets kost gebeuren, geluifde geen mens. Dit liep de omgekeerde wereld, was het nog jaren over is. Gekke Maandag is nog nooit zo gek geweest. Het is die gekke Maandag en alles een weg heen. Ik hou van Gekke Maandag, ik ben in die sfeer. Ik denk aan Gekke Maandag, ook al is er nog niet één. Ik verlang naar Gekke Maandag, dat is zo overween. Ik denk aan Gekke Maandag, ook al is er nog niet één. Ik verlang naar Gekke Maandag, er is zo in je voorbij.
Charlotte, dankjewel voor deze inzending en we zijn blij dat deze kans is aangegrepen om wat met het liedje te doen. En natuurlijk vind ik zelf ook dat ze toch iets hebben kunnen doen qua dans met die kinderen. Hartstikke bedankt. Daarbij, als we het over inzending hebben, dames en heren, je kent toes een leuke foto insturen en door een tag de Wuilers erin. En dan stuur je die foto in en dan kunnen we die namelijk laten zien wie deze uitzendingen bekijken ziet. Dus verkleed of niet verkleed, of gezellig op de bank, of met hangtafel, tas koffie, flesje beer. Net wie het ingevuld is. Stuur het lekker in, tag de Wuilers erin, dan kunnen we het bij ons social media team natuurlijk kunnen we er wat terecht. En dan gaan we je dadelijk kijken of we foto's kunnen laten zien, live uit de dorp. Dan gaan we even naar de eerste gast hier in Tofel dat we immers erbij kregen. We kijken even wie het is. We stellen hem even aan voor. Tom, de gekke mondag in Velde, hoe lang bestaat dat al? Er is sprake van dat. Er zijn berichten van 1890, maar die komen uit de overlevering. En de eerste krantenberichten stammen uit 1903. En nog wat kranten die er nog komen. Ook af en toe is er sprake van gekke mondag. Dus dik 100 jaar is het al oud. En misschien, want we weten het niet zeker, er is ooit een boek geschreven. Daar hebben ze ontzettend gezocht naar waar de oorsprong liggen. Ze hebben hem niet echt kunnen vinden. Maar ga ik er maar vanuit dat dit een oude traditie is die typisch bij die dorpen, bij die Maasdorpen hoort, die dik 100 jaar oud is. En wie is dat dan ontstaan? Want het boek ligt inderdaad hier op tafel. Er staat het een en ander in, maar wie is dat dan ontstaan? Nou ja, het heeft heel veel niks met de vasteloven te maken. De gekke mondag is niet gekoppeld aan de vasteloven, dus niet gekoppeld aan de vasten die door nog komen of zo. Dit is een duidelijk, ik weet niet, het is niet negatief bedoeld, het is een antifeest. Dus hij had ze in januari de gildendag, de gildenfeesten van het Sint-Sebastianus-gilde. En de meus zijn meedoen als je getrouwd bent of 30 jaar en ouder. Nou, dat kost 100 jaar geleden niet zomaar 1, 2, 3 trouwen natuurlijk. En allemaal die knechten en die meiden op die grote boerderijen, vooral in Schandelo, die hadden niks. En die hadden zoiets van, ja, we willen ook een feest. En die organiseerden eigenlijk spontaan met worst opholen, de worst verkopen om 's avonds er beer van op te drinken. Zo kwamen we eigenlijk spontaan een soort optocht op gang. En dat waren eigenlijk, dat zijn de verhalen van de gekke mondag. De jasbinders, de boete, krangsum. Dat is eigenlijk het hele plan. Want dan is het gekke mondag. Nou, Ton Doesborg, als geboren en getogen Velders trekt zich de jasbinders de boete. Er waren geen vastelovensklederwinkel of zo. Die jongen hadden niks. Die werkte op de stal, op de boerenhof. En die draaide zich de jassen. En dan, prachtige woord, krangsum. En dan smien ze zich volgens mij zwart, Jan. Zwart. Stroe in de tas. En de klum. Dan de jas toe. En dan worst opholen en 's avonds beer drinken. En dan een keer vanuit Schandelo richting het dorp. En dit is gekke mondag. En dan je zit er dan live aan tafel. Programmamaker van L1, vastelovenskenner, historicus, winnaar in de Orde van de Gouden Humor, presentator van de boetezitting, maar het allerbelangrijkste natuurlijk, Veldeneer. Op papier niet. Op papier ben ik geboren in de Emmerstraat in Venlo-Zuid. Een beetje staatsbloot. Ja, nogal. Venlo-Zuid, hè. Venlo-Zuid. Ja, maar in ieder geval, voor degenen die het nog niet ontdekt hadden, Tom Doesborg, groot geworden in Velde. Ik zal dan iets anders mijn papa en mam hebben dus de boerderie van Van Nerven in de Willeminenstraat. Daar woonde een boer, dat heet Van Nerven. Hebben ze in 1973 en 1974 hebben ze verbouwd. En tot woonhuis. Dus mijn papa en mam woonden in de plek waar vroeger de koe stond en de varkens. En is dat eigenlijk omgegooid. Ja, wij maken een programma vandaag over de gekke mondag. Het is een ander jaar als normaal. Er is geen gekke mondag, het is geen vastelovend niks. Dus wij blikken eigenlijk een beetje terug op wat we hier eigenlijk in Velde hebben. En hebben dus ook mensen uitgenodigd aan het woord gelaten die inmiddels misschien door Limburg wat bekend zien. En in die geval natuurlijk opgegroeid in Velde en nou toch wel die sporen verdeeld in het Limburgse vastelovend cultuur. Onze vraag is van, is de gekke mondag een beetje bekend in de rest van Limburg? Niet bij Eind Limburg op de redactie, want dan maken ze een carnavalsvereniging van, heb ik begrepen. Ja. Nou ja, goed, men zal het niet overal misschien precies weten, maar ja, weten wij alles van de rare culturen en verschijnselen. Heb zoals gehoord van de hoeigheid uit Schinveld. Ik ken niet. Kijk. Ik zie Harold knikken. Dus Harold wel. Nou, dat is een kartonnen geit, die maken ze ieder jaar. Op vastelovens dinsdag loten ze die aan 100 heliumballonnen. Ja. Loten ze die de log in.
Eigenlijk komt het van een gezegde van loden ze een geit op, dus doden ze iets mafs, maken ze een flauwekul. En die geit die hebben ze, is het nou letterlijk of figuurlijk? Nou letterlijk genomen geloof ik. En die loten ze op vastelovend dinsdag. En degene die geit vindt, er zit een brief in 4 talen. Die moet eigenlijk zeggen ik heb die geit gevonden. En dan moet het jaar daarna naar dat dorp komen om de volgende geit op te loten. Ik meen dat ik toen nog een keer een reportage is gemaakt. Hoe Ja. Tsjechië en de Manovic dat ding gevonden. Nee, Oekraïne. Of Oekraïne. Net over de grens bij Moldavië is die geit geland. Toen Oké. weiden het heel hard. En die mensen hadden geen paspoort, die hadden geen geld. En toen hebben we via bemiddeling hebben we gezorgd dat die mensen uit de Oekraïne, die uiteindelijk er waren een brandweerman, maar die had geen brandweerwagen meer, want hij had geen benzine. En die moest met zijn eigen auto met ijmers water, moest hij branden blussen. Nou, die verholen allemaal. Maar het is een soort, wat ze door crisis, is eigenlijk een onverwachte cultuuruitwisseling tussen landen. Eigenlijk is het een prachtig idee wat ze in 1960 hebben opgepakt. Maar ja goed, de gekke mondig is net zo prachtig. Dus, Ja, en zelfs internationaal, want we hebben toevallig ook vriendschappen met Strollen, waar we nog ja. wel op terugkomen deze uitzending. Ja. Ik weet toevallig ook dat in Zevenum iets met een ezel in de tuin doen. Dat ze als de prinsbeurs kreeg ze de ezel ook letterlijk in die hoeskamer. Ja, en daar hebben ze een paar narrenrechtbanken in Limburg gehad. En nog. En Zevenum is een van de dorpen die zeg maar het ezelsgericht hadden. En dat is eigenlijk dat ze de rechtbank noodspeurs en dat ze zegt einde iets stoms heeft gedaan in het dorp. Die komt voor de rechter en er wordt voor de joeks wordt hij eigenlijk berecht en krijgt hij een aantal straffen. En het volk lacht erom. En daar zitten eigenlijk alle elementen van vastelovend en omkering, spegelen, elkaar voor de gek houden. Ja, want daar kom ik daar nog wel even op terug, want Dickbis, los van het feit, Limburg-kenner, ook absoluut een kenner van de geschiedenis van de Gekke Mondag, hebben we net een fragment kunnen zien. En Ja, ik citeer gewoon uit dat boek van de heren Lucassen. Heb je dat uit de kop geleerd? En Theo Fransen. Nee, maar ik vind het wel interessant om te zien. En je kunt parallellen zien met andere agrarische gemeenschappen en agrarische culturen. Want het is natuurlijk een agrarische overleving. Dit is geen stadscultuur wat we hebben. Nee, absoluut niet. En daarom is het ook een verschil met vastelovend. We weten dat hier allemaal. Maar die anderen moeten we dat af en toe gewoon eindelijk keer per jaar uitleggen wie dat zit. Ja, want we komen er later op de uitzending nog terug. De interviews door bekende Limburgers die ook weer blik laten schieten op Gekke Mondag. Die beschrijven dat ook heel mooi. We hebben Gekke Mondag natuurlijk. En wat mij het meest belangrijk vind is altijd de actualiteit en de optocht, de humor op de zittingen. Dat komt toch voor mijn gevoel overal terug in Limburg. Alhoewel mensen zich er wel een beetje zorgen voor maken dat we erg verwend zien de laatste jaren. En dat heeft ook met de festivalisering van vastelovend te maken. En daar hebben de media, L1 heeft met zijn boetezitting ook een belangrijke rol in gespeeld. Want die boetezitting is redelijk gekopieerd overal. Zelfs in Velden toen met het jubileum. Binnenste boete is er ook een podium geweest met publiek. Maar goed, dat is allemaal prima. Alleen mensen werden er wel wat luier door. De vastelovend is niet een feest dat voor dit georganiseerd wordt. Nee, dat is eigenlijk de bedoeling van oudsher, denk ik. Het is nu weer opgeschreven, maar men vermoedt dat ze er zelf deel van uitmaakt en dat ze dan ook gebruik maakt van de spiegel en van het omdraaien. Af en toe die satire, de scherpte, natuurlijk wel op een goede manier. Het is niet de bedoeling om mensen tot op het bot te beleidigen. Nee. Want ook met vastelovend en Gekke Mondag geldt gewoon het Nederlands strafrecht. Dus je kunt ze altijd door Harold opgepakt worden, onder de opdracht als het niet klopt. Maar we moeten denk ik wel af en toe weer terug naar de basis om te kijken van wat draait het nou eigenlijk om. En dat vergeten mensen wel eens, want die denken van ja, ik kon nu daar naar boete en de Wuilen zit voor mij een optocht georganiseerd. En de Wuilen zit voor mij dit en de Wuilen zit voor mij dat. Maar dat is niet de bedoeling. De Wuilen moeten ook oppassen dat ze geen productiebedrijf gaan weren. Want, de input van de mensen is hartstikke nodig. Ja, en dat kunnen ze met een optocht natuurlijk heel erg stimuleren. Maar dan moest ze ook iedereen de vrijheid laten natuurlijk om te spelen met dingen die in de actualiteit gebeuren. Ik zie dat optochten die een motto hebben, hier in Velden dan niet, maar in andere plaatsen is er een motto overheen gelakt. En dat maakt in mijn ogen een hele hoop kapot. Dat maakt de creativiteit kapot. Want als ik zoiets heb van, dat waren volgens mij in Venlo rondom de Floriade, van we zetten de bloemkesboete. Ja, wat kies je dan voor een optocht? Bloemen. Met bloemkes. Wat heeft dat met vastelovend te maken? Dan moest ze misschien iets doen dat er iets gebeurd is met die bloemkes of zo. Maar niet van we zetten de bloemkesboete en ja, we komen allemaal als bloemen voorbij en zo. Volgens mij is dat meer een soort zomerparade, wat ze dan aan maken zo in plaats van vastelovend. Dan moest je dus iets doen met waardoor ze eigenlijk kunnen zien van dat dit is een weerslag op de actualiteit.
Ja, maar ik kijk Harold heel even aan, want dat is de kracht van de Velderse optocht van de Gekke Mondag, de Velderse onderwerpen, de actualiteit en vooral ook de grappen. Ik bedoel, er zit humor in de optocht. Er zit humor in de optocht. Maar die wordt niet gestuurd. Nee, het wordt absoluut niet gestuurd. Ja, wat Tom terecht zegt, er wordt natuurlijk wel gekeken van, we hebben wel een bepaalde range waar ze in moesten lol maken. Alles wat op het Boerteveld, wat schofferen kan zien, dat wordt goed en terecht natuurlijk wel. Maar het is voor de buiten niet alleen een optocht, het zien meer. Kijk ook de zittingen, die is heel makkelijk wat sommige verenigingen prima vinden en dat moeten ze vooral doen. Een gans programma inkopen, Velden kiest ervoor, we pakken 2 ingekocht en de rest is allemaal eigen volk. En wie mooi is dat de mensen toch ook op die punten kregen. Liedjes matinee, idem dito, Velderse liedjes, vol op trim blijven halen, om die eigen feesten kunnen vieren in die eigen dorp en niet het hoofd vasthouden en wat anderen doen. Nou hebben we het even aan het over zitten toevallig, hij ook jarenlang op de Velderse zittingen opgetreden met zijn groep Loopmaar. Toevallig Let's in the Doku is dat nog belicht. En het spiegelverhaal komt door ergens terug. Ja, dat was ook wel moeilijk om het ieder jaar leuk te houden. Ja. Hebben toen ook, heb ik ook als dakker gezegd dat het niet altijd even leuk was natuurlijk. En dat is ook moeilijk om leuk te zien, denk ik. Dat oefening baart kunst, zeg ik maar altijd. Maar soms moest ze ergens tegenaan lopen tegen Mo om te weten van, ah ja, oké, die kant moet het niet op gewoon en die wel. En ik heb altijd wel gemerkt dat wij, wat waren natuurlijk erg jong toen en dan is ze nog in ontwikkeling en de rups af en toe wat onverstandig is of niet verantwoord is. Maar we hebben ons altijd wel gesteund gevuld ook door de leiding van de Wuilens. We hebben altijd alle ruimte gehad van Ger Heiligers en van Tij Geurts en door van Frits Beerde. En dat is wel fijn om te merken dat een vereniging ruimte geeft. Niet alleen om dansmarietje te zien of een debuut te brengen of een liedje te zingen, maar ook om de flauwekul eigenlijk die erbij hoort. Ja, de humor die we nodig hebben een paar dagen om zaken op de kop te zetten. Want dat is eigenlijk het doel. Even heb ik ook niet zelf goed gevonden, maar dat zeggen de kenners. De ventielfunctie van 3 dagen vastelovend en zeg maar 2 dagen gekke maandag brokken dinsdag. Even droet, even dich verkleien wie ze wil. Dat het medicinaal is, dat is allemaal niet bewijsbaar, want de mensen zullen heen net zo krank zien als in een andere plaats. Of zo gezond zien als in een andere plaats. Maar ja, het idee dat ze inderdaad even de gedachte kunt verzetten dat ze een ganse dag boet op straat rondhangt of van café naar café. Misschien is het dat wel. En, maar ik denk ook wel de voorbereiding er naartoe. Hè. De mensen die werken sommige maanden, juist zelf met een drek, met wagenbouw, dat soort dingen, dat ze bezig waren. We waren van de straat. Juist, we waren letterlijk van de straat. Anders hadden we route ingehouden en zo bij winkels en zo. Ja, dat klopt. Ja, we zien toch actueel programma. Dus ja, dat nee, maar goed, dat loopt daar ook een belangrijk maatschappelijk. Ik wil er niet meer lachen. Nee, absoluut niet. Maar het is ook een maatschappelijk, en dat is misschien wel eens wat mensen vergeten in de tijd dat ik ben toevallig vandaag nu 33. Morgen 34. Maar wij bouwden met onze vriendengroep ook in de wagen vanaf 16 tot ons 22e. Maar het was ook een soort plek waar we naartoe konden om gewoon met de kamerui onder elkaar te zien en te werken aan de wagen. En uiteindelijk werd het een mooi product, maar ook dat was gewoon het gevoel van vastelovend samenkomen, samen toewerken en de ontlading. Ja, en de Wuilens stimuleert dat ook. Hè. En dat is wel een beetje, heeft het met de generatie te maken, weet ik niet, maar dat is wel in ieder geval, waar moeten we dan kunnen bouwen of wat. Vroeger gingen we ook zelf op zoek en toen gaan kijken wat dan wel kost. En dat eigen initiatief, dat moet ik samen met ons, we faciliteren erin, geen enkel probleem, help mij, maar doet zelf ook wat. Daar komen we misschien daar nog wel op terug. Het enige wat ik kan zeggen natuurlijk, dat de concurrentie tussen wagenbouwers of groepen, dat is misschien het minder leuke eraan. Maar die concurrentie had wel een bepaalde spanning en een spanningsboog. En dat had ook dat gereden om het volgend jaar nog eens een keer opnieuw te proberen uiteraard. Ja. Maar de heelste lu van de straat. Hè? En dat geldt natuurlijk niet alleen voor de vastelovendse optocht in Limburg, maar ook voor de diverse corso's. Ik ben eens een paar keer in Hezen geweest bij de Brabantse Dag. Waar ze gewoon zomers niet op vakantie gaan. Dan beginnen ze in juni met bouwen aan een wagen en die is in augustus klaar. Ja. En dat kan dan onder wat makkelijke omstandigheden omdat het weer beter is. Maar ganse complete weken en dorpsgroepen werken aan de meest fantastische constructies. En het is eigenlijk een heel, de vastelovend, en ik schaar de Gekke Mondag, het hele systeem er ook een beetje onder. Ja, een heel vernuft systeem. Als je het een religie zal zien, moet het zelfs gevaarlijk zien. Ook dat hele idee van we maken ieder jaar een vrijgezel, een jonge prins uit een vriendengroep. Die groep is aan de beurt en daar holen we er einde uit en die zetten we zeg maar op het podium. Die gek doen we een veer op de kop en dan is het eenmaal. Als ze nadenken over dat hele idee, doordat hij prins is geweest, koppelt die vereniging, die ganse groep, met pap en mam, met het bedrijfsleven wat erbij hoort,
aan de vereniging. Ja. Die zullen die vereniging nooit meer loslaten Precies. tot aan de Redoert verbonden zijn aan de Wuilens. Dat systeem is eigenlijk heel veel nuf, terwijl dat heeft dus niet gezegd dat het zo gespeeld moet Nee, worden. absoluut Maar dat niet. is wel zo ontstaan de afgelopen 60 jaar. En dus ook de hiërarchie die er bij verenigingen heerst. Daar is altijd een vorst met veren. Sommige verenigingen hebben een ceremoniemens met veren. Ja, maar dat is voor mij een spel. Ja. Ik vind ook niet dat een vorstmotter niet 30 jaar zitten. Dan moest met die vereniging gezond over nadenken. Dan moest dat roleren. En dan moest het spel meespelen. Want de bis eigenlijk hij is eigenlijk een vogel met een vee op de kop. Ja, dat moeten ze zich wel realiseren. Als hij nu meent dat hij in de dorp iets voorstelt, omdat het er zo uitziet, ja, dan snap je het spel niet. Het is natuurlijk één spel. Ik wil heel even terug naar de humor, want we hebben een mooi fragment staan. Waar ook een grap wordt uitgerold. Dit keer een georganiseerde grap. Dat is om in kop 2011. Guus van Lipsig qua prins, dat is 2011. Dan werd de kies terug op de pomp gezet. Op Rokke Dinsdag. Dus de Wuilens zetten de Wuilens had geregeld dat de pomp letterlijk terug kwam in de de deur. pomp, ja. En dat was klaargemaakt en er hoort natuurlijk de kies op. Ja. En Is de dat die kies, oude pomp die in Ja. Groningen stond, of waar stond die? ja, zoiets waar. In Groningen En toch? dan ben je Wie hadden dat aan Groningen, aan een derby Groningen gegeven vanwege de oorlog, Het is- vanwege de opvang. Dus Ja. terugkomen bij Hovershof. En door is het einde door de Wuilens weer... En de kies is toch de bol boven? Dit is het bovenop oké, de oké. Goldenbol. En, En dat ja. is zo teruggeplaatst gewoon weer op Brokken Dinsdag als van de Wuilens biedt dit voor velden aan. Alleen de Wuilens kregen letterlijk, waar we net over hadden, het spegelvuur gehaald van Pot van Dikkenach. Geef mij nog wat, dan kijk eens heen. Nou, we kijken even naar het fragment. De kies wordt dus teruggeplaatst op de pompen door de Wuilenspolitie. Dat heeft alle risico's van dien. En we gaan heel even kijken. Ook weer gelukt. De Wuilens heeft vanmiddag... Dat zie je zo gebeuren. Ze lieten hem vallen. Wist je er vanaf? Nee, wie wist er van helemaal niks. En achteraf bleek het een opzetje te zien van hoe het de Veldse volkscultuur samen met de Wuilenspolitie die in vertrouwen waren genomen, die moesten natuurlijk wel de sketchen boven met de hazen, met noppenfolie. Want iedereen was gewoon op dat moment... Ja, Hans Koopmans, destijds onze vors, die stond met de microfoon om Venlo vol met de camera's erop wie dit gebeurde. En die was letterlijk, nou, wie allemaal, even, wat is dit nou? Ja. En vervolgens is wat erop, ja, sorry mensen, maar ook dit is live televisie. Ja. Om maar wat die te kunnen rekken. En Nou, was live vervolgens- op Venlo. Ja, Omroep Venlo was live op, ja, juist.
Dus de fluiterkiers wordt rondgebracht, de kapel begon wat te spelen, van ja en no. Ja, dit is een mooi voorbeeld van, ik ga vast wel of gekke molnaar. Er gebeurt iets heel officieels eigenlijk en dat wordt toch met een grapje. Dat moet ik aanspreken, Tom. Ja, zeker, zeker. Ik zie ook wel weer wat voor mensen erachter zitten. En ik kan zo zeggen, het zien steeds dezelfde, maar ja, het moet dat ook goed een bepaalde motor komen. Dus ja, heel goed. En ja, ga ik toch mee door. Die elementen, ja, die hebben we blijkbaar nodig eindelijk per jaar. Nou, we toch in de uitzending hebben, is het wel onze kans om toch ook een paar vragen zo aan dich persoonlijk te stellen. Want de best zelfs winnaar van de orde van de Golden Humor. Ja, dat kan ze niet winnen. Dat wordt dit wordt een onderscheiding. Ja. En ja. dat Christian, als het veel betekent. Het is wel een bizar rieke mensen die erin zitten. Godfried Bomans. Dit is ook een hele rieke mens, heb ik vernomen. Ja, een rieke mensen. Ja. Als je die leases van mensen die gewonnen hebben. Het is wel bizar, ja. Want ik zocht, er zitten wat kwalificaties aan en dit hebben ze gekregen op de grond van de kennis van de Limburgse Vastelovend. Ja, ze zeggen, het is we hebben in Limburg 2 carnavalsbonden en dit is van de SLV, de samenwerkende Limburgse Vasteloofsverenigingen. Dat zijn de wat stadsverenigingen. Ja, dat zijn de alde verenigingen die met die kragen en zo. Ja. Dat zal die, dat ook in de 19e eeuw al opgericht, die grote clubs. En dat heet ook met de levensbliheid, die ze uitstraalt. Ja, ik maak natuurlijk de Vasteloofsprogramma's voor L1 en dat had er ook mee te maken. Maar ja goed, aan de ene kant, je kunt wel zeggen van ja, waarom doe je dat nou? Want ja, dat is gewoon mijn werk. Maar aan de andere kant, ik verdeed me toch wel in. Ik vind het ook, zeker. Ik heb natuurlijk ook wel de samenwerking met veel verenigingen de laatste jaren proberen te stimuleren. En ja, misschien heeft dat er ook wel allemaal mee te maken. Maar het is niet zo, per slot van rekening, als ze de orde van de Gulden Humor, als ze de draagt, dat ze dan leuk is. Nee, maar door de zesde rij was het thuis en hij werd het gegund en dan is ze een verdiend, want ja, de commissie erachter hing, het kan ze gebeuren. Ja, maar ja, ik ben opgegroeid met Vastelovend en hebben ze misschien het geluk dat die een elders mij showen en dat ze kennissen hebben en vrienden en partners die er middenin zitten en die dat ook leuk vinden en er zijn allerlei elementen die alles bijeen, niet dat ik toch bescheiden wil doen en zo, maar ja goed. Ik heb er niet 40 jaar geleden van nagedacht van laat ik dat gewoon doen, want dan krijg ik misschien een onderscheiding. Dat overkomt ik misschien ook niet gegund. Nee, maar dat vind ik wel erg fijn dat ze zich dat op een gegeven moment gunnen. Yes. Alleen, ik hoef voor mij niet zo in de belangstelling te staan, zo'n ganse dag. Maar we hebben dat als gezin ook als heel prettig ervaren. De uitreiking waren heerlijk. Ja. We zien van Toezoet ook opgehold en we zien op de Blauw Shoot, dat is de wagen die de carnaval aankondigt een week van tevoren. Ook een hele oude legende uit de verre middeleeuwen van een schip op wielen dat blijkbaar door Zuid-Limburg richting België zo zien getrokken. En dat is dan fijn als ze door dat soort clubs ook eigenlijk in een dag was opgenomen. Ja, in principe kan zich gewoon zeggen, de rest van die hobby niet werken te maken. Ja. En dat zijn niet heel veel mensen die dat kennen. Nou, ik zou daar eigenlijk van de week naar aan te denken, want ik zie dus allemaal de initiatieven voorbij komen, ook van miniatuuroptochten en Lego-optochten. Maar ik heb vroeger als kind dat ik met vriendjes, ook met de heren Voesten, dat ik hebben we miniatuuroptochten, ook gewoon midden in de zomer en weet ik veel. Duplo, Lego. Ja, met alles eigenlijk. Wij maakten eigenlijk een optocht van 50 deelnemers en dat ging ook precies wie de Wuilens dat deed. Bijvoorbeeld, wij hadden dan, het kost natuurlijk niet de Alde Venlose weg op, maar op Osroute zouden we ook nummers kalkten we op de route. Want iedere wagen had natuurlijk een nummer of iedere deelnemer. En dan, we waren eigenlijk altijd best wel met de gekke maandag en met die cultuur heel erg bezig. Ik weet toch, als ik als kind, ik zat dan op Den Hulster op school. En dan moesten we 's morgens naar school. En dan kwamen ze tegenover 12, 1. Kwamen ze dus vanuit de Alde Venlose weg, kwamen ze de deur in fietsen richting de Wilhelminastraat. En dan stonden al die nummers al. Ja, dan stonden die klaar. En dan kostte ze we hebben 63 nummers dit jaar. Dat was een lange opdracht. Want dan stond dat eerste nummer ganz vooraan op de Alde Venlose weg en zo. Ik weet niet dat me dat fascineert. Ik weet niet waarom. Want ik zie gewoon gekalkte nummers op de weg. Ja, ik had dat als kind ook, als ik met de wagenbouwsgroep mee mocht. Dan vond ik de nummers ook. En die nummers op de straat, die zouden nog werken erop. Ja, dat zoek ze. Dat iets fascinerends. Dat ben ik met de grens. Ja. Ik wil ook daarom nog heel even terug nog een klein momentje. Ik weet niet of ik het nog echt gewetst, want ik ben ook betrokken bij de LVK. En in 2013 kwam er eigenlijk 2013 Jan Aarts. Kwamen in het LVK en dat werd dikwijls dat hier in Velden bekendgemaakt. Dankzij Lom ook, hè?
Dankzij Gips, Lommer. de inbreng van Lomning. Maar ik weet nog dat we live op de radio en we zouden met de Wuilers en een hele hoop gezelschap bij de sport samen, want er waren 2 Veldense liedjes, de uitzending te luisteren. En gans op het laatst kwam Velder erin en dicht kwam ze bekendmaken. Ik weet niet of ze niet iets van kan herinneren. Maar Ja, ik was perplex, want er ging een dubbele deur open en ik kon gewoon helemaal niks meer zeggen. Ja. Ik zag ook allemaal, er waren al een paar mensen die waren echt emotioneel. Ja, dat was echt... En het stokte gewoon in de ik was eigenlijk, ze noemden het in mijn streek over, maar ik kwam er ook achter dat je 10 seconden later ja, luisterde precies. via internet. Ja, Dus want, je wist eigenlijk niet welk liedje het was. Nee, Dus, nee, want er werd aangekondigd als Gekke Mondags dorp, alleen Todderzek waren er niet geweest, dus het kost ook Krabbevorsing in dat geval. Ja. Oh, ja. En op een gegeven moment zei Stig iets van, ik heb een speciaal gevoel, want ik loop hier een peertje waar ik vroeger heel druk gelopen heb. En toen ontplofte die kroeg en toen kwam Stig binnen. Ja. Op het moment dat wij nog een dikke luisteren Ja, waren. ik deed gewoon mijn werk. Hè. Ja. Nee, oké. Het lijkt nog Sinterklaas te binnen. Nee, maar... Nu gaan we naar dat fragment kijken. Nee, want dat hebben we helaas niet terug kunnen vinden bij de L1. Nee, dat wordt toen nog niet gefilmd. Nee, dus dat was op de radio. daarna met camera's die op mobiele netwerken kosten, de techniek veranderd en zo. Maar het was wel spannend, waar chaos en er kostte niks van verstoren, een hoop geschreeuw en iedereen tegelijkertijd met 3G en 4G en ik weet het nog wel. Ja. Maar ik weet nog goed dat ik door echt dacht van, het is toch nog in een velden neer, diep van binnen. Ja, maar dat zal altijd wel blijven. Ja. Dat zal altijd wel blijven. Ja, Tom, hartstikke bedankt dat je te gast was zien in onze live uitzending. Ja, en, fijne gekke maandag allemaal. Ja, gekke maandag hebben we. Bedankt en hopelijk zien we ons weer in de volle drukte optocht verslaaggevend. Zeker. En kom nog een keer kijken naar de zitting, is leuk. Ja. Dan gaan wij nog iets kijken. We hebben namelijk een liedjespol gemaakt. Er wordt G op toes kunnen stemmen naar de favoriete liedjes van de Wuilers. En daar hebben we een top 3 van weten samen te stellen. Dan gaan we nu nog kijken. De derde plaats wordt bekendgemaakt. Maar we laten ook eventjes de top 11 zien voor iedereen. Is toch leuk om te weten. De liedjespol, de derde plek. De top 3 beste Wuilensliedjes. Dit zijn de nummers die het net niet gered hebben. Nummer 11. Die twee, dat waren we. Ja, dat is het leven van een adjudant. Is hij aan de rechterkant of aan de linkerkant? Maar Nummer 10. Nummer 9. Onze gekke maandag, die gaat altijd door. Velden, mijn velden, ik duizend steeds weer. Raak ondersteboven en binnenste boeten, ben goed. Nummer 8. Leven de lol! Vandaag zien we binnenste boete, weer op de zee, wie op wezen. Vandaag nemen wij ons besloten, en gaan de mens in Duitsland vriend. Nummer 7. Ik ben geen boer, maar een cowboy, met veel kuut, wie werkjes en een vrouw. Ik ben geen boer, maar een cowboy. Nummer 6. Regelt je mij wat fijn? Stap maar samen in de gekke maandagstrein. Wij vertrekken 's morgens vroeg rond de klok van 9 uur. En zetten dan de trein op het goede spoor. En zo rijden wij met de trein op de Joekse feestfestijn. Nummer 4. Dit is gekke maandag, joh.
nummer 4. Gekke mondaag en alles een begin. Ik houd van gekke mondaag, de band en die sfeer. En dit is de top 3 beste Wuidensliedjes door Och gekozen. Nummer 3. Henny Hegger, derde in de Wuilenspool, wedstrijd in de Wuilens. Ja, wie mooi is dat. Toch mooi dat ook Henny er ook een beetje bij is vandaag. Ja, we hebben Henny, wie zijn wedstrijd natuurlijk rond de 11 van de 11 natuurlijk altijd de gang maken bij het inscheten. Ja. Wat meestal wel een keer mis kan gaan, het kanon. Maar het dan toch zegt van jongens, kom bij mij achter in hoofd met de coronamaatregelen om toch even een filmpje op te nemen. Want we gaan toch 11 knallen. Ja. De Wuilenspool, we komen daar nog met nummer 2 en 3. Ja. We hebben inmiddels ook foto's binnengekregen, gaan we ook nog kijken, dat moeten we even technisch regelen. Gekke Mondag, dat is een normale optocht. We zitten eigenlijk in de team van de optocht. Normaal zullen we de optocht zien en daar hebben we zo ook een mooi stukje beeld van over wie de optocht er normaal uitziet. Mooie compilatie. De optocht is toch altijd wel een ding in velden. Ja, zeker weten. Ja, wat ik straks al bij Tom en kort benoemde, het deelnemen aan de optocht. En of dat nu een wagen of een groep is. Kijk, het wagen wordt steeds lastiger tegenwoordig. Bij allerlei milieueisen waar tuinders mee zitten, allemaal dat wordt lastiger voor een groep binnen te loten, wat vroeger makkelijker was. Maar groepen die meedoen, jeugd die meedoen, we zien steeds meer jeugd in de optocht, wat natuurlijk super mooi is. Maar ik heb ook begrepen dat ze in principe ook gewoon, als je geen loers of iets hebt, geen plek, meld je bij de Wuilens en ze helpen mee. Juist, we gaan in heel veel faciliteren, we gaan in gesprek met kijken en kijken waar we nog wel plek kunnen vinden. En we gaan helpen, maar hetzelfde geldt ook voor materialen die nodig zijn. Ook dat regelen we. Wat ik nieuwsgierig naar ben is omdat goed, iedereen weet wie de optocht eruit ziet, iedereen beleeft of de kijkt met gezelligheid of de werksweken aan een onderwerp en of het nou lopen of wagen is. En dan op de merit allemaal samen hebben we ook een prijsuitreiking. Waarom is de prijsuitreiking? Waarom is het? Ja, ik denk, zijn de optocht, Tom is gewoon terecht aan, het is een soort van wedstrijd. Hè? Want volgend jaar wil ze toch iets beter zien. En wat is in velden nu de hoogste prijs? De Ereprijs. Ja. De eerste prijs is superleuk, maar de Ereprijs toch jij doen. En mocht ze er geen prijs aan verbinden, dan is het een beetje loos. Dat is meegedaan, maar ja, weer waar nu de leukste. Dat is de beste. Vandaar ook de jurering. Ja. We hebben natuurlijk alles verdeeld in categorieën, 4 categorieën. Per categorie hebben we 4 juryleden, die afzonderlijk van elkaar, ook zonder contact met elkaar. Dat zijn gewoon mensen uit het publiek. Hè? Ja, mensen uit het publiek die staan gewoon even de kant, die bekijken van goh, wie liet de groep zich zien, wie zit de wagen, de details. Een veld is onderwerp wat natuurlijk iets dus meer eigenlijk met elke categorie beoordeeld door 4 mensen. Ja, door 4 mensen. Ja. Er wordt natuurlijk ook gekeken naar actualiteit, maar ook van zit er een veld als onderwerp bij of noem maar op. De uitstraling, het ganse plaatje moet gewoon kloppen. Ja. En op het laatst komen die 4 mensen bij elkaar. Bij het hok van de jury, zeg maar. Daar komen allemaal de nummertjes weer ingeleverd, de briefjes. Dat geeft cijfers. De cijfers, juist. En die gewoon in een computerprogramma weer die ingevoerd. En los door, en dan komt op een gegeven moment toch een resultaat. En zonder invloed van Boethaaf. Ja, dus de uitslag van de optocht, daar kan niemand meer wat aan doen. Dat wordt door de computer uiteindelijk. Ja. Want daar zitten, wat ik begrepen heb, sommige dingen wegen zwaarder. En dat regelt de computer. Dat is een programma voor technisch. Juist, dat is een technisch verhaal. Daar hangt erachter, maar er is inderdaad een programma voor gemaakt. Van waar ze nou wat meer punten voor krijgen als voor iets anders. Nou, dat is leuk voor de mensen om dat te weten. Ja, maar ook de stimulering. Wat ik net al zei. Tom benoemd van wie heel klein was, 61 deelnemers. Ja. We zitten gelukkig als Velden nog steeds dik boven de 60 deelnemers elk jaar. En dat moeten we vasthouden. Dat is voor ons, voor Velden, de mooiste dag van het jaar. Ja, het is gewoon een hoogtepunt. De optocht, dat is gewoon schitterend. En daarom denk ik dat het misschien leuk is om toch eventjes in een klein filmpje te gaan, een kleine reportage over wie de optocht de laatste jaren eruit hebben gezien. Ja. Voor het gevoel, voor de sfeer. Kijken we heel even naar de Gekke Mondag optocht. Hij
door de stroken heer, en makken ga ik zoen. De serpentines en de nekbelunken in zien hoog. Er is de vaste lovensgek, dat heet in Ederjong. De grote trom hangt om de nek, de trut onder de arm. De mooiste rode zakdoek hem, dan blijven lekker warm. Zo lopen met een optocht mee en speelt zijn eigen lied. Dan zuus hem altijd lachen, dan vergeten zijn verdriet. Doet volle bos en met plezier. Klink hier of hier dat liedje weer. Een hutje op een jesje aan, een masker voor de snoer. Zo lopen door de stroken heer, en makken ga ik zoen. De serpentines en de nekbelunken in zien hoog. Dat is de vaste lovensgek, dat heet in Ederjong. De echte vaste lovensgek, die komt ons overal. De zuzen in cafés of op de vaste lovensbal. Als eerste is ze binnen en ik ga als laatste weg. En wil ze hier de sloten, nou dan heeft ze wel mooi pek. Onder een lekker glisje weer. Klink hier of hier dat liedje weer. Een hutje op een jesje aan, een masker voor de snoer. Zo lopen door de stroken heer, dat makken ga ik zoen. De serpentines en de nekbelunken in zien hoog. Dat is de vaste lovensgek, dat heet in Ederjong. Maar op dinsdagavond komt het eind alweer in zicht. Dan moet het grij weer in de kas en gewoon de deurtjes dicht. Dan pinken ze geen trunken weg, dat heette niet zo geer. Maar ergens in november, dan zingt hij zijn liedje weer. Een hutje op een jesje aan, een masker voor de snoer. Zo lopen door de stroken heer, dat makken ga ik zoen. De serpentines en de nekbelunken in zien hoog. Dat is de vaste lovensgek, dat heet in Ederjong. De serpentines. Prachtig. Jammer dat er niet is dit jaar. Ja. Hopelijk volgend jaar weer. Wat ik nog even de opdracht wil weten is, die prijzen wat de Wuilers uitdeelt, zit ook een stukje vergoeding bij, maar volgens mij... Ja, dat is meer. Er hangt natuurlijk prijzengeld aan vast, en los van die mooie beker, dus de Chris deze jaar dan ook Prinsenbal weer in moest leveren, met z'n niet een aantal keren winst. Zit dan geldbedrag aan vast, maar de onkosten die groepen wagenbouwers maken, die kunnen ze declareren bij de Wuilers. En we hebben Brokke Dinsdag, natuurlijk, dat is morgen, dan openen we hem 11 voor 3 bij de Fontein. En dan is eigenlijk al de optochtdeelnemers kunnen door onkosten op komen halen. Dat kunnen ze natuurlijk lief vertalen in munten en de kroegen, dus wat dat gaat, kunnen ze nog een keer feesten. Gelukkig. Ja. De gekke maandag, we hebben het er de hele tijd over, we kijken er naartoe. En wat we met dit programma ook willen is dat we mensen boetevelden die met gekke maandag te maken kregen als bijvoorbeeld artiest of in een functie aan het woord laten van goh, wat vind je van gekke maandag? Nou, door de coronamaatregelen konden we niet heel veel gasten live krijgen. Dus we hebben een aantal interviews, reportages met mensen gemaakt. En eentje daarvan is met Marinho Pieters, zanger van Linkin Mac. Die al, ik geloof 6 jaar, ondertussen 7 jaar achter elkaar in velden op de bühne stond. De boetezitting in 2016 was de eerste keer live in velden op de bühne. Dat is Prinsenbal bij Bouten. Dus die hebben we even gevraagd in een interview wie heen naar de gekke maandag kijkt. We gaan kijken naar het filmpje met Marinho Pieters. Mammo ist die Waske, mam gib mich die Ring. Der da rein, der ab, no matter what. Dat voor mij was ook onze gekke maandag. Zeker. Heel even, we kunnen er niet meer. Ik denk als muzikant, dat is een moeilijke tijd. Ja, moeilijk. Het is vooral ontzettend zund. Moeilijk vind ik het meevallen. We moeten het toch maar gewoon allemaal doen. Dus als je de mindset is van oké, het is zo, dan is het zo. Alleen ik vind het gewoon echt doe het en doe het zund voor zo'n mooi feest.
En natuurlijk de vastelovend, zoals ze met die band ook kon missen. Heel erg, ja, Ik zeker. heb toevallig op Betrouwbaar gewoon vernomen dat er misschien een grenswerk wat op de planning staat. Er staat wel wat op de planning. Wie en wat, volgens mij wil je dat nog niet zo heel veel vertellen, maar... weet je, Venlo en Groot Venlo zou Groot Venlo niet zien, hè, door je het film natuurlijk ook weet, als er niet toch wat georganiseerd wordt voor zo'n mooi feest. En het is niet een kwestie van de rentjes opzoeken, het is een kwestie van de mensen toch dat feest proberen aan te bieden wat ze dit jaar ontzettend erg gaan missen. Dat is eigenlijk een heel belangrijk feest. Juist in het midden van het jaar, hè, dat is de zomer gehad. Nou, iedereen is weer volop een pezen, dan krijg je de kerst. Ja, en nu missen gewoon wat door direct lokken. Die vreugde, ja, die... En dat heeft ze nodig, en daarna weer, ja, met frisse, is dat zo bedoel? Ja, het is een gaat wat we gaan missen. En, ja, maar eigenlijk groot gaat. Veel merken we nou in januari en voor Venlo kunnen we het er nog aan. Vandaar ook de vraag dat we nou de kans zien om de Gekke Mondag op een andere manier te belichten dit jaar. Hebben we een aantal mensen onderweg, dus Boeteveld gevraagd van wie kijken eigenlijk nou er tegenaan. En waarom hebben we dit gevraagd? Ik als frontman van Linkermik natuurlijk, en Linkermik staat al ook in kop 5-6 jaar op Rie nou in de dorp en op dinsdagavond. En wat heb je met velden? Ja, wat hebben we met velden? Ik zal het eerlijk zeggen, ik was voordat ik bij Linkermik speelde nog nooit op de Gekke Mondag geweest of op Brokke Dinsdag. En we kregen toen de eerste boeking toen van Bouten. En Dave zag ons dat, ja jongens, we gaan naar velden spelen. Dat is wel gezellig. Dat is op dinsdag. Ik zeg, dinsdag? Ik zei, wie? Nou ja, die hebben altijd Brokke Dinsdag. Ik zeg, wat is dat dan? Ja, echt serieus. Ja. Als ik er niet mee bekend ben, dan wist ik het niet. En ik zal je zeggen, we doen iedere keer, ja dat wist ik zelf ook het idee, doen we een jaarvergadering. En dan staat Brokke Dinsdag volgens mij bij iedereen altijd in zijn top 3 van optredens. Dat is altijd zo ontzettend tof en iedereen kijkt er altijd echt naar uit. Ook een optreden waar wij zelf altijd ja, extra een leek op betrekken van we gaan er nog net even wat gekker, we gaan er nog net even wat extra's voor doen. Er zit zo dicht op het publiek en het is zo'n toffe tent. De buurt van voor tot achter rustig verzorgd, het is er goed geregeld. De mensen doen vanaf leedje eind mei. Nou, voor ons is dat echt een feestje om te doen. En ja goed, wat hebben we met velden? Dus tegen Brokke Dinsdag. En we merken ook dat de mensen uit velden daarna ook weer dat ik naar Linkermik komen kijken, ook in de binnenstad van Venlo. En de zus gewoon, of er een Veldense in de zaal zit. Die gewoon altijd nog net even dat tandje gekker was. Want dat is juist wat ik aanvraag, want wat zoals is, volgens mij 5, 6 jaar op bij Brokke Dinsdag, Prinsenbal, uitkomen van de Prins, ook 4 jaar, dit jaar eigenlijk ook weer, of volgend jaar al vastgelegd. Receptie Prins vorig jaar, ziet je niet bang, of is dat de uitdaging van de band om gewoon toch hetzelfde publiek weer te laten zien? Zeker, dat is altijd de uitdaging. Iedere keer is toch wel weer de uitdaging, nu hebben we het dan over velden, de mensen ja, een andere set te laten zien. Nog met iets nieuws te komen, niet alleen te komen, dat het niet een, ja wie zegt ze dat, zo van dat hebben we vorig jaar ook gezien, jongens doen hetzelfde als vorig jaar. Het is toch altijd wel weer een uitdaging en ook voor onszelf, waar bij Dukker komen, steeds niets te laten zien. En als dat dan lukt, dan is dat weer ontzettend gaaf. En dan zeggen we volgend jaar weer, dan zit de club, ja volgend jaar weer. En dat is dan weer een soort complimentje aan de band, maar ook aan de organisatie. Want de organisatie, het is niet alleen die band die dat duidt, hè. De organisatie van zo'n Wuilensbal of het uitkomen of weet ik veel wat, die zorgt er ook ieder jaar voor dat het net weer een nieuw tintje heeft. Dus dan gewoon weer in mei. Ja, het is zelfs nieuw vernieuwend geweest en wel dat je als band besloten hebt, begon de Wuilensbal met door de Liedjesmatinee live te spelen. Zeker. En er was ik zelfs nog een keer in de jury gezeten. ja, precies. Vind ik zo'n rol altijd wel lastig. Ik vind altijd, ja, dan moest je iets vinden van een liedje en iedereen deed er heel erg zijn best voor. En dat is maar mijn mening, dat is wel. Het is niet zo van dat ik de wijsheid in pak heb.
Maar ja, natuurlijk, ze vroegen echt, wil ze toch met mij helpen. De ganse band staat er al. Natuurlijk duidt ze mee. Dus hoe was gaan zo uit te maken dat geen veldenmuur werd? Wie weer velden nu niet meer? Nee, echt altijd. Dan is het, we hebben ook een keer op Gekke Mondag hier gespeeld in de sport. En toen mochten we 2 dagen velden meemaken. En dat was tevens ook mijn eerste Gekke Mondag. Die ik ooit meemaakte. En ik vind dat wat jij doet, dat gaat een ander stukje met een zoetof. Ik vind dat echt geweldig. Gewoon midden door de week, zo'n maandag. En een opdag, op dinsdag, brokke dinsdag. En dan als ze dan van de Veldense mensen dan ook de verhalen achter het feesthuis, waarom dat ze dat doen. Ja, ik vind het chic. Ook dat builenskussen. Dat vind ik echt te gek. Ja, van de Woos. Van de Woos? Ja, maar dat heeft toch ook te maken met... Ja, zeker. Wie verzint dat? Dat is toch te gek? Het zijn allemaal initiatieven die ontstonden. Ja, maar zo kreeg dat feest wel... Ja, dat kreeg een extra dimensie. Dat heet dan in één keer wat. Er zit een gans verhaal achter. En dat vind ik wel heel erg tof. Ja, we zijn in ieder geval super blij dat we je ook hebben leren kennen als band. En we hopen namens Gans Velden ook natuurlijk vaak terug te zien op de Wuilensboek. Ja, dat gaat zeker goed komen. Ik hoop het wel. Ik hoop dat we nog heel dag mee gekomen en heel lang. Want ja, dit zijn wel onze vaste agenda. En zien we hem als band welkom, dan ben ik toch gewoon op maandag en dinsdag, gewoon als vierde. Maar ik vind het echt te gek. Echt serieus. Mario Peters, leuk dat om zijn kant te huren wie ze over de Gekke Mondag denken. Kijk, tof dat ze mee hebben willen werken. Ja, ze dragen een ganse seizoen al vanaf het Prinsenbal, dragen ze in de Prins. En met Brokke Dinsdag bij Bouten sloeten ze ook met de Prins weer uit. Dat is gewoon fantastisch. We hadden ook over het builenskussen, dat zei van ja, wat er aan velden allemaal is. Er zien in de loop der jaren heel veel initiatieven eigenlijk gewoon ontstaan. Ja. Wie ontstaat zo'n builenskussen? Ik bedoel, wie ontstaat zoiets? Ja, in 2010 wie velden, ja eigenlijk andersom, hè, Venlo mocht bij velden komen. Toen word ik benaderd door Herm Pollux. Herm Pollux, voorzitter prezes van de Woos in Venlo. En dan hebben ze 11 feetjes ervoor staan. Die het bedacht hadden van, god, dat is de Sint-Clara-mars. En in het verleden, in de Sint-Clara-mars, zit het verhaal van het Wuilenskussen. Ja. Wat ze voor de stad kwamen doen. En dat wilden ze eigenlijk niet leven in vliegen. En we hadden zoiets van, ja, op zich wel grappig. En voor ons sneed het mensen twee kanten. Maar we gingen normaliter op de zondag gingen we naar de gemeente toe, voor het sleuteloverdracht. Ja. Doordat we bij Venlo kwamen, wordt dat op de zaterdag. Dus dat is rond het middagoor altijd. En dan hadden we nog een heel groot gaat tot aan het wagenbouwersbal op de zaterdagavond. Dus dit paste perfect. Want dat is ook heel even voor de mensen toe. Dus als ik lastig hem, als ik nog een sleuteloverdracht, dan naar hoe zou ze moeten gaan. Juist, het pak goed. En dan wie spreken 3-4 uur later het pak weer aan omdat ze naar het wagenbouwersbal moesten. Dus je kan ze beter gewoon lekker doorgaan dan. Er gewoon een dag van maken. Dus ze kwamen vervolgens, ze hebben er een maas op geschreven. De Raaf Vennekapel, die altijd bij de sleuteloverdracht aanwezig is, die gewoon er ook tegemoet spelen samen met haar eigen kapel. En dan komen inmiddels een 70, 80, soms 100 man hoe het staat, komen te voet naar velden en de Prins wordt dus worst aangeboden. De intentie is, ja, vandaag hebben we deze keer hebben we geen worst gezien, en dus is wat voor prachtig weer het vandaag is buiten. Maar de intentie is dat door die worst, dat dus Sint-Clara zorgt voor goed weer op de Gekke Mondag. Nou, dat hebben we geweten. We hebben alles gehad in al die jaren, behalve goed weer. Op einde dag nog, dat was het 2016 met ons jubileum. Ja, toen was het mooi weer. Ja, dat was fantastisch. Ja, zijn er meer initiatieven die zich zo in de loop der jaren zien gekomen? We hebben de Brokke Dinsdag, was eigenlijk van, ja, het Veldersfeest. Het Gekke Mondag is een Veldersfeest. Daar deed de Wuilens eerst zelf niks mee, hè? Nee, de Wuilens was letterlijk vrede in dag. En op een gegeven moment hebben we toch als Wuilens gedacht van, ja, we willen er toch iets meer van gaan maken. Want we zoeken een beetje dat in de cafés, dat het een klein beetje wat stil wordt. En van oorsprong is het idee natuurlijk, de Wuilens ging heel vroeger, gingen op Brokke Dinsdag, gingen de kroegen langs en die gingen kijken hoeveel vaten beer dat er op waren. En daar kregen ze voor betaald. En vervolgens hebben we gezegd in samenspraak met de kasteleins van jongens, als je voor een programma zorgt, dan zorgen we dat de zaak voorkomen. Dus we beginnen tegen 11 voor 3 bij de Fontein. Door kunnen we altijd een ludiek programma en we gaan vervolgens weer net op de morgen de cafés aan. Dat zijn van die ludieke dingen die elk jaar moet iets verzonnen weer. De WP die een keer naar onder zien gekomen. Ja, hier is een rollator aankomen en dan afzeilen beschreven.
We hebben natuurlijk net gezien dat de kiers terug op de pomp zetten. Er zijn allerlei dingen geweest. Ik weet dat een keer de Tollezek zogenaamd kwamen, of de Ja, programmering van de boetezitting Ja, bekend het jaar van maken. programmering van de boedenzitting hebben we een aantal Kapper versen, hebben we jongen. letterlijk live nog gedaan. Ja, klopt. Met toen Daan Jacobs ceremoniemeester werd, we hebben bekendgemaakt dat Daan Jacobs ceremoniemeester werd. Ja. Allerlei initiatieven die ontstonden. Wat ik ook grappig vond, is we hebben natuurlijk als redactie het programma een beetje voorbereid. En er kwam een fragment tegen waar de Jokers, Jokers moeten we zeggen, die gewoon altijd op de 11e van de 11e, of als het begint, de vlag bij de burgemeester, de Jokersvlag bij de burgemeester toes ophangen. Klopt. En die dachten dat, volgens mij in 2017, toen de burgemeester van Iris en Velde, dachten dat ook even te komen doen. Ja, dus En door stuiten ze op een blok van de Wuilers. Ja, we hadden de zaterdag toevallig, hadden we dus de sleutelverdrag. En de burgemeester vertelde mij in vertrouwen eigenlijk van, goh, ik kreeg morgen bezoek van Jokers. En die komen bij mij in de vlaggenmast in de tuin om dus die vlag te hijsen. Ik zeg, wat bleef je, want dat gaat niet gebeuren. In het Wuilersriek. In het Wuilersriek zonder dat ze ons überhaupt vragen, los doorvan, ook nog in onze Wuilerstiet. Dus we zien dat voor geweest. Ja, Zonder daar dat Jokers hebben, dat wist. daar hebben we een fragment van, dat gaan we even bekijken en dan kunnen we er nog even precies de gedachte erachter. We kijken even naar het fragment dat de Jokers dus de vlag van de Jokers in Velde wil komen ophangen bij de burgemeester en door wat anders aantroffen. Er is zo'n overwinning. Hier, je mag door. Goedemiddag. Hallo. Van Soesjes, welkom hier in Velde. Dank je. Ik ben Rob Kortjans, ik nu ook namens de Rood, onze Vos Haalt en Prins Jan de Eerste hier even toespreken. Ik begreep dat je enigszins ondoorn ziet in het wat hier nou gaat gebeuren, totaal onverwacht. Opgeven op de allereerste plaats, fijn dat je ons wil ontvangen hier aan de grens van het schone Wuilersriek. Wij van Venlo's Vasteloversgezelschap Jokers, we vinden het bijzonder dat wij bij onze bescherm hier de gans deze kant nu is getogen om hier te gaan wonen, dat we door vandaag een vlaggenmast willen gaan poten. Omdat het de beschermheer is van Jokers, willen we hem door ook hier de Jokersvlag bij aanbieden. Maar wat ik zeker wil doen, is of ik de hieren van de Wuilers mag vragen of wij het schone Wuilersriek mogen betreien om door onze beschermheer te fetteren op een schone vlaggenmast met een schoon Jokersvlag die wij 4 zullen laten wapperen, ook bij in het Riek, maar gewijd. Ook bij ambassades en dergelijke. Door wapperen de vlag van de Toesfront, maar wel op een andere grond. En dat geeft dan blijk van samenwerking, van respect naar elkaar toe. En zullen we dat ook hier aan de Wuilers op deze wijze laten zien. Nu is ik ook de volgende proclamatie weer. Ik, Vos Harald Hafmans, die wiesheid van Prins Jan de Eerste en de onwiesheid en de goedgunstigheid van de Rot van 11 van de Wuilers, geef ook het volgende te kennen en te verstaan. Dat u mag toegang te laten krijgen tot het Kiersriek en nog activiteiten veel te laten uitvoeren, hebben we bekonkerd en besloten. We hebben ook vrij geleiden doen uw vervuilde grondgebied. Echter, zullen hier 3 voorwaarders ingevuld motiveren, wat je er moet voldoen. En Janne de Eerste zullen alle vandaag aanwezige Jokersen samen met alle aanwezige Wuilersen de Wuilers invulling gaan doen van de Jokers Vastelovers Liedjes Challenge. Dat is ook op antwoord. Dat is duidelijke taal, maar ik kon wel heel even beraadslagen met mijn wiezenrood van 11. Wat wil je mee, jongens? Maar Venlo's Vasteloversgezelschap Jokers en de Wiezenrood van 11 samen met mij hebben besloten dat we tegemoet komen aan alle criteria. Ik ben erg benieuwd naar dat spannende Wuilersleed, maar dat gaan we dadelijk hier op de film zetten. Dus we gaan dat bekrachtigen met een stevige aanpak. Aangesproken. Aangesproken, super. Hebben ze aan die 3 eisen voldaan? Ja. Dan nu ik ook heel graag uit de doorgang heen te openen en de Jokersvrienden van ons de toegang te laten verlenen. Dus ik nu nog heel graag uit door onze poort
het Kierseriekveld te betreden. In het kader van de verbroedering tot Kiers helpen. Ja, dat doen we jongen leven. Dus heren, welkom. Dank je. Erg leuk gedaan. Super. En nou is het Welkom. Ja, goed zo. Ja, leuk dat je hier leuk vond. Welkom. Dank u wel. Dag. Dank voor de ontvangst. Dag. Een ludiek ontvangst dus, want de jokers wisten niks vanaf. De jokers wisten van helemaal niks. Ze kwamen netjes aanrieën. Ik denk dat ze nog even moeten zoeken, want zo bekend zijn ze in velden natuurlijk niet. Maar de auto's worden geparkeerd en we stonden moeilijk terug bij een heg. En op het moment dat ze er hoog om kwamen, toen waren dat verschrikken, ja. En uiteindelijk hebben ze het, want er waren toen een of andere contest, ook via Facebook en zo, waren toen aan de gang, daar heb je gebruikt. Zodat Van door dat liedje? Dat ze een liedje moesten zingen. Maar ik heb ook begrepen dat de burgemeester ook gewoon een compleet feest ervan gemaakt heeft. Ja, er stonden een tapboete uiteindelijk en allemaal dat soort dingen. Maar ja, ik heb het voor ook een beetje gehuurd. Voor joekjes wilden toch een beetje doordrammen van de ambassade in en allemaal dat soort dingen. Nou, we hebben er wel door een deal kunnen sluiten en de burgemeester is bijna in de velden en wat dat dan gaat. We doen er natuurlijk niet aan mee, want het is velden. Dus dat betekent niet vanaf de 11 en 11 de jokersvlag en dan hangt de wuilersvlag er. En we hebben afgesproken, brokken dinsdag om 12 uur, dan pas gaat hij naar onder toe en dan daarna mag hij van jokers niet komen. Dat hebben we de Wuilenstad ook mooi geregeld. Ja, sterker nog, de burgemeester doet ze zelf hijsen. We kregen regelmatig de foto doorgestuurd van hem van hij hangt weer. Ja. Er gebeuren zoveel dingen met Gekke Mondag, maar eigenlijk de belangrijkste regel van de Gekke Mondag is toch als een prins. De vrijgezel onder de 30 jaar, toeswonend, niet samenwonen, mogen ze wel een vriendin hebben, maar geen vrouw. Dat is eigenlijk echt een traditie die echt overgebleven is van de Gekke Mondaggeschiedenis. En de prins is toch altijd toch wel een van de belangrijkste momenten van de Wuilense de Oudkump. Maar waar ik nog nieuwsgierig naar ben, en ik denk heel veel mensen ook, wie werd van de prins nou gevraagd? Ja, de criteria zijn natuurlijk van hij mag een relatie hebben, hè, dus hij is geen vrouw, maar dat kan ook een man natuurlijk, juist, maar hij wordt niet getrouwd, simpel. En dan moet je er niet mee samenwonen? Nee, hij moet toeswonen. Nou, we kijken de eerste maandag van september, dan is de eerste Raad van Elf vergadering en dan wordt eigenlijk binnen de Raad wordt er een prinscommissie vastgesteld. Ik zit er zelf natuurlijk altijd in en dan mogen de leden van de Raad mogen zich verkiesbaar stellen. Er wordt gestemd met 2 man die komen in de prinscommissie. Kort daarna gaan we eigenlijk al langzamerhand klaar van, goh, wat zal dit jaar een goeie kunnen zien. Dan gaan ze links en rechts wat polsen, doen we gezamenlijk. Er komen wat stemmen uit de Raad, er komen wat van de gardes uit, allerlei reacties. Ja, met de zettingshoven weer allerlei ja, de kaarten weer ingevuld, juist. Maar het is heel verschillend. Hè. Dit kan van september tot eind november kinderen een telefoonhuis gaan rammen. En dicht best nou toch al een tijdje voor zal, dus hij zal wat prinsen mogen vragen. Ja. Is dat toch elk jaar weer een speciaal moment? Ja, dat is super. Prinsenbal vind ik een prachtig feest, de spanning eromheen, maar de avond met een prinscommissie samen zitten en dan pak je een telefoon en de bel staat jong voor de eerste keer op. Dat is super. Ik zet meestal de telefoon even op speaker, dat de commissie mij kan luisteren. En dat zijn hele bijzondere dingen. Ja, ik heb het zelf speaker mogen ervaren. Het is leuk om mee te maken. En zelfs als adjudant ook een keer natuurlijk gehad dat ik als adjudant werd gevraagd en er ook in november, meen ik, al zenuwachtig rondleep. Die verhalen daarachter, die zijn heel leuk om achteraf te vertellen. Nou hebben we inmiddels al 70 prinsen bij de Wuilens uitgeroepen. Dus we kunnen niet alle 70 die verhalen even vertellen, want dan zitten we hier morgen nog. Maar we hebben wel 2 leuke verhalen eruit gepikt. Van 2 al prinsen die vertellen over een moment van vragen eigenlijk. Wie dat in zijn gang gaat. En het is heel leuk om dat van uit Eur te huren. Helaas konden ze niet live in verband met de maatregelen, maar ook die hebben we op film. Misschien is het leuk om door nog te kijken naar 2 al prinsen die vertellen over het moment van vragen. Wet, geef weer de muts, dit jobbe dragen. Weer wordt onze nieuwe prins, we kunnen erop. Goedendag tot die toer, RTV de Wuilens. Al een toeval, hè? Al een toeval, hé. We bellen gewoon spontaan aan, Sander. Wil je even binnenkomen? Ja, tuurlijk. Kom erin, jongens. Want ik ben, als ik het niet vergis, al prins van de Wuilens van 2014. Ja, dat klopt, ja. En dat wil ik me aanvragen, zo op gekke mondag. Kunnen we iets zeggen hoe voor was die prins best? Ja, tuurlijk. Kijk eens, daar hangt het. Ach, mijn trots. Mijn trots en een medaille, zie ik. Een sleutel. Een sleutel, de staatssleutel van de gemeente, hè. Al gekregen van de burgemeester? Van de burgemeester, ja. Ja, de beste al prins van de Wuilens. Ja. Wie hebben ze dat beleefd?
ja, het is natuurlijk fantastisch om het te mogen weer, laat ik het zo zeggen. Kan je nog herinneren dat ze gebeld is? Ja, dat was fantastisch. We zouden s'avonds een toffel te eten met een paar man en toen hadden we het al een gegeven van een man, die had natuurlijk al een paar keer gehoord van dit Sander van ons, dit kost wel eens prins weer. Hè. En ik zei nee, weet je, dan had ik er lang moeten weten. En op een gegeven moment, ik denk ik kom ik douchen en ik had al zo'n raar gevoel. Ik denk op een gegeven moment, ik kom een douche uit en het oproep gemist. Ik denk, het zal toch niet zo zien. Hè. Op de een of andere manier, ik weet het niet. Ik dat nummer terugbellen, ja, Harold Hafmans. Oh, dus mijn hart. Ja, dat is de opbaksen van. Ja, ik weet, ja, ik denk waarom moet Harold me anders bellen, maar ja, dus ik zeg, ja, met Harold zit. Ik zeg, ja, met Sander en ja, hoeveel denken ze dat ik bel? Ik zei, ja, dat kan maar een vereniging betekenen natuurlijk. Ja, ik kon je niet vragen of ze die raadsjes komen stiekem horen. En toen was het stil. Toen wist ik het niet meer. En ik hoorde ook op de achtergrond op een gegeven moment te lachen. Nee, dat is niet zo. Ja, toen kwam de vraag, wil ze prins weer? Ja, natuurlijk. Dat is al 10 jaar. En toen? Ja, want dan ben je alleen in huis, of ben je in elders doen ze dat? Ja, ik zoek boven mijn slaapkamer, ik kwam net de douche uit en... Wie komt je die eerste oren door? Ja, van gekheid rondjes draaien en springen op de slaapkamer en... Ja, want de was adjudanten ook dan goed kiezen in elkaar? Ja, dan had ik er in eerste instantie 3, dus ik was een beetje een twijfelen welke dat juweren. En uiteindelijk denk ik, ja, dan maak je de keuze en dan... En meteen gevlogen of... Nou, ik heb wel eens een afspraak gemaakt met de jongens, want ik wist dat Roy altijd op tijd in bed lag, want hij moest toen altijd 's morgens heel vroeg beginnen. En ja, ik denk ik zal hem toch maar zijn appje sturen of ik hem even kan bellen. En dus dat was eigenlijk de eerste die ik belde. En ja, die geloofde natuurlijk geen klote van op dat moment. En uiteindelijk, ja, toch weet ik te zeggen dat het echt zo is. Dus dat was natuurlijk ook hartstikke blij. Ja, want dat is misschien leuk, want mensen zien dat niet. Ze zien het goed komen en vanaf dat moment is hij prins. Ja. Maar inderdaad, de weken ervoor, dat moest toch een bepaalde... Ja, vooral de allereerste keer samenkomen bij Jan. Dan waren we op de maandagavond. En ja, we allemaal apart naartoe gefietst natuurlijk. En doorbegozen. Tot eerste drankje, tweede drankje. Op een gegeven moment stonden we in de hondenbox bij Jan op de tafel te dansen en te springen. Nou, we waren maandagavond, met half 4. Dus ja, wat ga je ze toen eens vertellen? Dat is maar wie lossen deze ook? Ja, we hebben pokertoernooi gehad, zou ik maar zeggen. Maar ja, natuurlijk, ik ben zo bang dat met alles wat er gebeurt, dat ze dan denken van, oh, dit kost het wel eens zien, of dit kost wel eens dit of dat. Maar uiteindelijk zien ze dat toch niet. Als ze dan per ongeluk bij Linders lopen en dan komen ze Harold tegen. Ja, dat is heel ongemakkelijk. Ja. Dan moesten ze hem niet aankijken, dan moesten ze maar, ja, goeiedag en verder lopen. Ja, van binnen denken ze dan wel. Ja, dat is super blij natuurlijk. Maar goed, uiteindelijk een jaar gehad, dat is een beetje geleden, maar hoe kies je dat terug? Ja, dat is gewoon fantastisch. Eigenlijk alles wat ze meemaakt, van het uitkomen tot de receptie, tot Wuilenskrant bezorgen. Dat is op een gegeven moment, na de Wuilenskrant hebben we nog naar de Wuilenslootstructie gegaan. Er waren nog een paar gardemetjes die erbij waren. Allemaal door wat drinken. En volgens mij hebben we een donderdagavond voor de eerste keer de Prinsenwagen bekeken. En uiteindelijk toch doorgezopen tot een uur of 3 s'nachts. Dus ja. Alleen maar zo, maar ook genieten? Nee, ook genieten. Natuurlijk, maar dan maakt ze er wel een feestje van op zo'n morgen. Prins Giel van 2010. Geen Ja, Prins 2010. Giel, we zien hier in die hoes en velden. Is er ergens nog een plekje waarvan we kunnen zien dat wij inderdaad Prins Giel van 2010? Jazeker. Kijk eens hé. Inderdaad. Nee, te best eigenlijk hè. Giel, wat we hier willen weten is, we zien op zoek naar de verhalen van, goh, wie best ik toen nog die 2010 benaderd door toen Hans Kalmans als vorst. Heeft hij gevraagd, heeft hij gebeld of wie is dat weer dichtgegaan? Ja, dat is wel een leuk verhaal. Verdenken, in die tijd studeerde ik in Tilburg en zoekte op kamers. En ik kwam alleen voor het voetballen, voor het trainen op dinsdagtruc en het ganse weekend dan. En Hans dacht dan van, ja, een van die momenten moet ik pakken om Giel te vragen. Want hij had die telefoonnummer niet? Nee, hij had geen telefoon. En toen waren er geen social media en zo? Nee. Dat waren in die tijd nog niet. En zijn eerste poging was om een dinsdagavond.
en veel trainen. En hij dacht van, dan ga ik ergens bij mijn straat, de Strootse weg staan. In Schandelo, in Schandelo, ja. In de bosjes. In de bosjes, ja. En dan wacht ik totdat hij voorbij fietst. En dan kan ik hem even bij de jas grepen en vragen. Maar in dit tijd ging ik altijd samen met Tom naar trainen. En de ene keer was hij te laat en de andere keer was ik te laat. En ja, dan fietsen we gewoon naar elkaar toe, omdat ze niet op elkaar gaan wachten, zeg maar. En deze keer was ik te laat en fietste Tom dus naar mij toe. En ja, toen zo gans het dus, dat ik niet alleen langs fietsen, maar dat Tom en ik samen naar het trainen fietsen. Dus er stond veel Jan met je kort achteraan. Ja, precies. En toen moest ze dus wel anders verzinnen. En toen is, even denken, toen, ik werkte toen bij de Avico, dus op vrijdagavond na het trainen ging ik dan naar de Avico. In Lon, op de Spikweg. En werkte ik door van 10 tot 6. En normaal gesproken zou ik dan alleen naar huis fietsen als ik gewerkt had. Maar deze keer gingen we met een paar jongens samen naar de Spikweg, dus met mijn auto. Dus in plaats van dat ik weer alleen naar huis fietsen, ging ik met andere mensen in de auto naar huis. En hij stond weer op de route opgesteld? Ja, hij stond dus om 6:30 denk ik dan zoiets, 's morgens op de Spikweg op zaterdag. Weer veel jaar met de korte achternaam. En toen waren we volgens mij keukenbegrijpers om te wachten, want hij dacht, het gaat niet lukken. Dus toen heeft een vrouwelijke collega van hem een briefje laten schrijven. En daar zo iets van de boodschap van, Giel, we hebben elkaar een keer ontmoet, ik vind je een leuke jong, wil ze me een keer terugbellen, dan kunnen we misschien wat aanspreken. En dat briefje heeft bij ons in de brievenbus gedaan. En pap gooit het volgens mij mee. En ja, ik heb het gelezen. En ik ben altijd wel een beetje een twijfelaar, zeg maar. Dus ik ging niet meteen terugbellen. Maar op een gegeven moment zag ik in de trein naar Tilburg. Het spookte in de kop. Ja, het spookte in de kop. En ik had het brief gaan lezen. En ik dacht, dan gaan we bellen. Hè. Dus bellen. En in plaats van dat ze dan een hele mooie, warme vrouwenstem is, was ze dan Hans Koopmans. En ja, in de split second best wel teleurgesteld, maar daarna dacht ik zo, wacht eens even. En, dus in de trein zo te steeds? Ja. De kreeg hem eraan en vervolgens het was al een smoesje en toen was ik plans weer. Ja, precies. En dan zit ze in de trein? In de trein, ja. Met? Nee, ik ben ganz alleen. Ja. Dus dat wel. En toen zei ze meteen joh. Ja, natuurlijk. Daar was ze niet over wat te denken. En toen uiteindelijk Tom en Jens in adjudant geworden. Dat ze nog WCD's benaderen. Even denken. Ja, ik zat toen op kamers en Jens zat bij mij op kamers. Dus die kon ik ook vrij vlot vragen. En Tom heb ik, even denken, ja via de telefoon denk ik wel vrij vlot heb ik... De laatste vraag met afgesloten. Dat is nog heel even terug, 10 jaar geleden inmiddels hè? Ja, 11 jaar zeker. 11, ja. Eén keer 11 jaar geleden. Als je dan terugdenkt, wat denk je dan? Wat denk ik dan? Ja, dat ik oud ben. nee, ja, een hele mooie tijd, onvergetelijk. Ja, dat is eigenlijk ook een beetje een bewijs van, ik ben er ook wel trots op dat ik, en dankbaar dat ik dat heb mogen meemaken. Van die verhalen. Zeker. Misschien hadden we een keer een bugje van te maken of zo. Ja, ik zal Harry vragen of hij dat niet voor heeft van een boek geschreven. Ja. Het Prinsenboek van Velde. Maar goed, aangezien er nou ook een mediakanaal van de Wuilers in oprichting is, RTV de Wuilers, zo werd dat genoemd. Leuk idee voor die jongens om misschien die verhalen ook Noord-Prinsenbal naar buiten te kunnen brengen. Ja, we kennen natuurlijk, zien we wel nadenken van een beetje ook achter de schermen kijken van goh, wie gaat dat nou? Als je een Prinsenbal, een trio wat langzamerhand kan nog wat Giel en Sander duidelijk benoemen.
ze weer gevraagd en vervolgens dan begint het stilzwiegen tot aan die principal. Met 2, 3 momenten dat ze nog bij elkaar komen met een commissie. En voor de rest helemaal niks. Is dat voor jou ook moeilijk als ze die jongens dan tegenkomt in het dorp? Nee, voor mij is het stuk minder, voor jou natuurlijk meer. Maar ik ben natuurlijk al langer in de voorbereiding dat ik weet wat er gaat gebeuren en ik weet ook wel wie ik me moet gedragen. Maar ik heb me nog voorstellen dat, goed herinneren dat we Café de Meert hadden we nog. Ja. En Ruud Ripmeester wordt prins. En we hadden afgesproken van kom nou gewoon naar het afscheidsfeest van het trio. Ja. En dat kwamen ze ook, en ze kwamen binnen. Het was net de Kis Martens Andy van Twente, hè, de voetballer met die grote ogen. Dus, AZ. Ze kwamen, of AZ ook gewoon moeten. Maar die kunnen met die grote ogen zo binnen, zo van, oh jee, iedereen, want dat gevoel hebben jongens, iedereen weet dat ik morgen de prins ga weren. En dat is natuurlijk niet zo. We weten, sterker nog, die ganse rood werd het niet. Nee. Dus, het is wel leuk om op dit moment, leuk spel is dat natuurlijk. Hey, we gaan nu even door een gast aan tafel, want we kregen hoog bezoek, Harold. We kregen een kampioen in ons midden. Nou, dat kan er maar één zin in velden. Dat kan er maar één zin, dus we gaan nu even kijken waar dat is. We stellen hem even aan voor door middel van een filmpje. Weer met onze tweede buurt. Dat is door Sam de Wilde uit Velde. Sam is ook 8 jaar. Het duikt met in de categorie jeugd en het brengt voor ons de buurt Mijn Moeder. Net voordat ik naar buiten loop, zegt mijn moeder nog: Sam, vergeet zoals ze aansprok niet. Vandaag ruim stichting kamer op. Gans. Op school hebben we 's middags gelukkig leuke lessen en gaat het iets snel voorbij. Om 3:30 kom ik uit school, maar er is niemand thuis. Na een kwartier komt mijn moeder. Ik vroeg: waar ben je geweest? Bij de schoonheidsspecialisten, zei mam. Oh ja, vroeg ik. Best ze niet aan de beurt gekomen dan? Welkom Sam, leuk dat ze er bent. Ja, dat is ook leuk om mee te zien. Op gekke maandag. Ja. Maar zo is het eigenlijk niet. Nee. Ik ben nu 12 jaar, hè? Ja, ik ben nu net. 12 jaar, ja. 12 jaar. Mist ik dan ook al de gekke maandag? Of is zoiets van, nou... Natuurlijk mis ik het. Het is ook alles rondom de gekke maandag heen, de dag ervoor en ook het optreden natuurlijk. Dus het zit in die bloot. Ja. Maar dat is fijn natuurlijk. En anders, dat moet ook wel, want anders weert zich niet. En mensen, gaan even zitten, 3 keer Limburgs boetkampioen. Ja. 3 keer. En dat is 12 jaar. Ja. Wie oud was ze toen het voor de eerste keer gebeurde? Ik was toen 9 jaar. 9 jaar. En de best begonnen in Velden op de buurt, denk ik, bij de jeugdzetting. Ja. En wie best op het idee gekomen om een buurt te gaan doen? Dat weet ik niet meer. Het was best lang geleden en mijn moeder kwam toen met... Het was al lang geleden, ja, hè? Ja, mijn moeder kwam volgens mij toen met het idee om een buurt te doen. Omdat hij zelf niet door of wat? Wat zei ze? Omdat mam dat zelf niet door of wat? Dat ze dit ging vragen. Durfde. Dorsers durfde. Stegels dialect, dat is wat moeilijker voor de Veldenaren. Nee, maar Sam, we hebben een fragmentje klooster, een stukje over die buurt, gewoon even een kijken en daarna wil ik toch wel wat vragen over stellen van, want volgens mij gaat het er, die moeder komt er niet zo groot vanaf, zeg maar. Nee. We kijken hier even naar Sam. Nou, mijn mama is niet de slimste. Laatst maakte ik met mama huiswerk. Mam begreep de vraag niet en leed naar de kelder. Ik vroeg: wat gij tegen de kelder doen? Weet je wat ze toen zei? Doch kan ik dieper nadenken. Oh, maar dan is het niet makkelijk met zijn moeder. Ik ga naar mijn snel naar huis, anders is het morgen weer helemaal toes. Maar volgend jaar weer Rami Demi met een debuut van Sammy. Alaf! Rami Demi met een debuut van Sammy, dat is toch wel een lijstspreuk, of niet? Ja, dat is iedere keer aan het einde van de buurt, zeg ik dat. Hey, die buurt gaat een beetje over die man en de beste 12, dus het is een beetje een pubere al. Komt dat nog wel eens voor dan? Is het een beetje op die echte leven gebaseerd, het verhaal? Nou, eigenlijk een beetje wel. Een beetje wel? Ja. Ja, dat dacht ik wel. Is het dan leuk om dat te kunnen delen met andere mensen, zo'n verhaal? Ja, tuurlijk, want de mensen lachen er dan ook een beetje Omdat ze het herkennen natuurlijk. Ja. Elke man in de zaal denkt, dat heb ik nou toen. Ja. Goed, ja, dat is leuk.
Dus als ik nou, dus 12 jaar, heb zou ik echt plannen om dit nog heel vaak te gaan doen. En misschien wel de overstap gaan maken naar de grote buurt. Ik vind het nog steeds leuk, alleen ik weet niet hoe het er over 10 jaar nog mee zit. Dus dat wil even afwachten. Maar het talent heb je in ieder geval. Ja. En nou best je dus ook gewoon, dat is de eerste spanning al van de eerste keer optreden. En velden zien nog bekende mensen die ze allemaal kent. Maar op een gegeven moment gaan ze dus Limburgs kampioenschap meedoen. Dan zitten ze in een zaal vol met vreemde mensen. Was dat niet spannend? De eerste keer vond ik nog wel spannend, maar iedere keer dat ze op de bühne staan, wordt het steeds wat minder. Dus. Want heb je een beetje idee wie vaak ze ondertussen al alles moeten optreden? Nee, dat weet ik echt niet. Maar werd ze ook door andere mensen al gevraagd om bijvoorbeeld bij andere dorpen te komen optreden? Ja. Dus ja. is best al een reizende artiest. En kreeg je dan een teut snoep of kreeg je stiekem een envelopje voor het zakgeld, zeg maar? Of mogen we dat? Een envelopje. Dat moet ook. Moest slim snel bezig in de zakelijke kant. We hebben ook nog een fragment zijn dat zich kei trots de beker overhand kreeg. En ik denk dat dat voor de mensen toe is ook leuk is om dat heel even te kijken. De prijsuitreiking voor de eerste keer volgens mij dat Sam kampioen werd. De kampioen per 17 jaar is geworden Sam de Wilde. Dan gaan we weer met de jongeren, dat wordt de jeugd. Sam, proficiat. Ja, dankjewel. Duidt me goed dat in de veld zit gewonnen. Gelukkig. Wat vindt die man van dit verhaal? Prima. Ja? Ja. Dat is het zeker, want man kreeg er wel van langs, hè? Ja, maar mij maakt dat toch niks uit. En die vroeg ook nog of die man het leuk vond. Dat is toch wel goed, Sam. Ja, 3 keer kampioen op deze leeftijd, dat is gewoon kei tof dat ze er mee moest maken. En daar zijn we als veld natuurlijk heel trots op dich. Ik hoop dat ze er bewust van is. Dan heb ik nog ter afsluiting nog 1 vraag aan dich. Als ze nou wel gekke mondig was geweest vandaag, wat had ze dan, wie had die dag eruit gezien? Eerst optocht kijken. Ja. En ik wist niet hoe het met school zou zitten dan. Dus, Belangrijk, hè, want het is altijd lastig om de vrede te krijgen op school. Ik heb een tip, maar dan moet heel even de mama's en zo mogen dit niet huren. Maar gewoon broers inschakelen, vrienden van broers, vriendinnen van broers, want die willen dat spelletje op mij spelen. Ja. Gewoon laten bellen, ziek melden. Vind ik wel Maar, een goed plan. Nee, tegen nemen zeggen verder, dat is de beste manier. Ja. Ik heb het ook 1 keer gedaan, werkt perfect. maar naar de optocht? Naar de optocht, daarna naar de BMW en daarna nog kijken en misschien ook nog zeilen. Oh, daar is een hoge plan op deze leeftijd. Nee. Sam, we hopen allemaal dat ze volgend jaar weer in de buurt gaan maken. Kan ze ons dat toezeggen of ze is? Ja. Hartstikke dat tof. ging dan. Zijn we volgend jaar en nou willen we eigenlijk ook tegenwoordig zien op de Wuilensbien. Is dat niet te regelen? Dat is tijd al elk jaar, hè? Op de seniorenzitting inderdaad. Oh ja, is goed. Dus, maar nou ook 3 over de lang? Harold, ik ben heel brutaal, maar ik... Nou ja, luister, we hebben vorig jaar hebben we al met Sam gekeken van kunnen we dich op de grote bühne zetten op de Verenigde Zaterdag. En daar hebben we natuurlijk al een begrip voor. De nieuwste buurt van dich, die zal op de jeugdzitting komen. En toen hebben we afgesproken, nou prima, dan zetten we gewoon de zondag maar weer wat. Komende november, ze hebben vast een agenda, ik liep er de nader van de nader, 3 dagen lang, bij de Wuilens. Ja. Ja, Sam, in ieder geval hartstikke tof dat ze even in de toer komen op deze dag, want daar is ook vreemd van school met te pakken hiervoor, dus of heeft ze dat ook stiekem gedaan. Nee, ik was al vroeg klaar dus. Nee. Sam, hartstikke bedankt en we hopen dich volgend jaar weer te zien in de zaal ja. en hopelijk ook op Gekke Mondag zelf. Ja. Sam de Wilde, dames en heren. We hebben een aantal foto's binnengekregen, heb ik begrepen. En ik wil heel even kijken, kunnen we er naartoe, naar de foto's? We kunnen naar de foto's. We zien de eerste toersfoto's. Van Mallorca, dat is Jeroen Weg, in Mallorca live de uitzending zitten kijken. Jeroen, leuk dat je mee kijkt. Er is niks veranderd. Mallorca, het Spaanse beer. Ik zie de prins, de prins en ik zit er met Job Heiligers. Die zit er gezellig bij verkleed en al. Ik zie er de genuurde Hertog Jan stond. Ziet er gezellig goed, man, hè? Kijk, Jens Hegger. Jens, baan 9. Ah, baan 9. Al dat je daar natuurlijk. Leuk, ook al verkleed. God, ze zien wel, ze zitten erin de mensen. Ah, kijk tof. Waar de mensen ook voor gestemd hebben. Dat is voor onze Wuilenspool. We hebben net de 3e plaats gehad met Henny Hegger. De liedjes. De liedjes. Ja. We gaan nu kijken naar de 2e
plek van de Wuilenspol. Wie is er tweede geworden? De top 3 beste Wuilensliedjes door Och gekozen. Nummer 2. Zweven als een belunke door de wolken. Zoeken de wereld in, dit goede tijd. De succes weet is daar. Weer even sweet. Lange, bonte slingers door de straten. Muziek nog niet eens met een greep gezicht. Wat dit Ja, super tof. Het zijn ik dat wordt op zijn kampioenschap. Dus je stok En weer ook dat... super tof, Tom Man, zweven als een belunke, hè? Een van de klappers van Velde. Dat is wel echt een grote hit geworden. Ja, echt wel. Ja, want dat huurt ze nog regelmatig terug bij de L11-uitzendingen. Zweven als belunke. Sam, de toekomst, leed toch weer, of de jeugd heeft toch weer de toekomst, dat bleek ook een gekke mondag. Mensen die op gekke mondag bijvoorbeeld hard aan het werk zien in plaats van een vieren, dat zijn de Velderse cafés en de kasteleins. En die hebben sowieso een belangrijke rol bij de Wuilens, toch, de kasteleins? Ja, zeker. De Wuilens en de kasteleins van Velde, dat is gewoon een hele hechte band. We komen natuurlijk een aantal keer per jaar bij elkaar voor overleg van, goh, we gaan richting een nieuw seizoen, wie gaan we bepaalde dingen doen en ook door een soort evaluatie. We vergaderen bij u, we proberen zo elkaar te helpen, we zijn hartstikke blij met u. Ja, want het zijn ook grote sponsors voor nog natuurlijk. En door hebben ze kans om residentie te weer. Ja, de Prins van Velde, zo gauw is hij bekend, is dan en de luitenant adjudant aan mij weten. Dan luidt ook liegen mij weten van, goh, wat wil residentie? Zodat ik langzamerhand, als het richting principal aangeeft, dat ik een residentie in kennis ging stellen. Want jongens, wij even. Ja, die moeten wat gaan organiseren. Ja, dan, personeel, maar het betekent ook door alle momenten dat de Wuilen stroet gaat, nadat de Prins bekend is, komen ze bij elkaar in de residentie. Ook, we komen er ook weer terug. Dus we zien een aantal momenten dat ze moeten zorgen dat er extra volk is. Ja, dat is natuurlijk heel hectisch voor die kasteleins. En omdat we nou de kans hebben om een keer naar de gekke monnik te kijken, ook op een andere manier. Hebben we een rapportage gemaakt over wie zij dat nou beleven. Zij vertellen over gekke mondag, wat eigenlijk besteedt uit hard werken. Ja, dus dat is heel leuk om dat een kiekje in de keuken van de kasteleins te krijgen. Ik heb begrepen, eindelijk ligt er nu op de bank en hij weet niet wat mijn lief is. Ja. Café de Spoor. We gaan kijken. De kasteleins. Pak elkaar maar in de heren. Wie is de gekke monnik goed van de kastelijn? Gans anders. Heel rustig. De stress, de druk, de hectiek is er nog niet, dus dat is bizar. Ja. En als je dat dan vergelijkt met wie het normaal is, dus we nemen even terug mee naar hopelijk volgend jaar en de volgende jaren, beschrijven zo'n weekend wie het normaal zou gaan. Voor dit weekend ben je natuurlijk al maanden eerder bezig met van allerlei dingen te plannen, inkopen, voorbereiden. Maar als je kijkt naar wat fysiek moest doen op zo'n gekke mondag, dan begint het eigenlijk met direct naar de geld. Nu je spreekt de dinsdag over, begint het dan met alles uitruimen. Dat trekt zich door naar woensdag. We zijn de hele dag bezig met alles van de morgen, iedere stoel gaat weg. Ja, alles hufterproef. Want als ze het niet wegrolt, dan wil het wegrolt? Nee, zo erg is het niet zien. Dat zien bepaalde vuur. Ik zal geen namen nemen, die nemen wel eens wat mee. Maar de meesten gedragen zich netjes, ja. Niet verdeeld normaal en hopelijk volgend jaar weer de gekke monnik roept. De gekke monnik zelf is natuurlijk heel hectisch voor ons. En dat is de dag van het jaar. Maar daar hangt natuurlijk veel meer en meer. Dus niet alleen de gekke monnik, dat rijdt het allemaal om. Want wanneer begint het voor dit? Ja, wanneer begint het? Het begint eigenlijk met het afscheidsfeest van het alle trio, denk ik, zo'n beetje. Het begint natuurlijk op de 11 van de 11e, maar dan leed het weer even stil en dan de zittingen en dan is het eigenlijk een tijdje voor rust tegen de Christieke als de andere niet. En dan begint het eigenlijk toch wel zo'n beetje met afscheidsfeest, wat tegenwoordig toch wel traditie is geworden van het alle trio. Daagse Noord Prinsenbal. Altijd natuurlijk de kriebels beginnen begin januari, bussen residentie, bussen het niet. Dat is altijd toch wel even spannend. En dan, als het wal is, dan werd ze
die ganse draaiboek, ja, dat zit gewoon door zoveel jaar zit het toch wel in de kop. En dan begint er natuurlijk wel al voorbereidend werk gedaan. Het begint al eigenlijk in november met mensen zorgen dat ze genoeg personeel heeft, artiesten boeken, wat. Meneer Duitse, meneer boekt ze die. Dus altijd even kijken, weer is er hot, weer er goede nummers, weer sommige mensen laten ze dukker terugkomen. Big Benny is tegenwoordig een beetje vooral op de Brokkendensig en een afsluiter. Het is ook niet altijd makkelijk, ook op Brokkendensig met artiesten, omdat die niet iedereen optreedt op een dinsdag. Er zijn mensen die doen dat voor de lol, dus die hebben gewoon een baan erbij. Die zeggen ik kom niet op een dinsdagavond maar om 12 uur nog naar Velde voor op te treden. Maar Big Benny doet dat wel en doet dat ook heel geer. Als ik dit bel, dan is het meestal al zeer enthousiast. Ik kan zomaar zien dat we er nog terug huren, deze uitzending. Dus, dat zie je leuk. Doe het me goed voor mij. Wie viert echt normaal de gekke mondag? Nou, ik vier normaal gesproken gekke mondag natuurlijk met stevig werken. Maar ik moet zeggen dat ik er nooit moeite mee heb. Want gekke mondag is de vierste feest, iedereen is gezellig, stemming. Dit is natuurlijk flink aanpoten en ook spannend dat alles goed verloopt. Maar het is wel gezellig, er is een leuke sfeer. En als ze dat aan de andere kant van de bar moesten beleven, met af en toe een klein glaasje, maar niet te veel op, dan hebben ze daar zo nog niet al te veel spijt van. Want het is normaal gewoon restaurant. Ja, dat klopt. We zien natuurlijk eigenlijk niet café. Een aantal jaar geleden, nou, daar hebben we daar misschien nog wel even over. Maar we zien restaurant. Dus voor ons is dat inderdaad altijd flink ombouwen. Op het moment dat we de laatste groep voor gekke mondag binnen hebben gehad, de laatste dinerreserveringen hebben gehad en hotelgasten, dan moeten we gas geven en ombouwen. En dan wordt echt alles omgebouwd, gestript van lampen, van gardinen, meubilair, de ganse mikmak. En dan maken we café feestzaal van deze restaurantruimte. En dat hield nog altijd in. Het is zaterdag, vroeg de route natuurlijk. Ontvangst van de burgemeester. Ja. En dat is een beetje een formeel aangeling eigenlijk. Ja, als voor personen die genuttigd zijn natuurlijk, de ouders en de familie en dat soort. Want dan zit ik wel met een interessant feitje, want wat ik me afvroeg is, dan is de burgemeester en zo binnen over de vloer en dan komen mensen op zaterdag de was brengen en die komen ook hier naartoe. Is dat niet een gigantisch cultuurverschil dan denk ik? Dat is een schil contrast, ja. Laat zo zeggen, de burgemeester is nuchter en die van de Wous nee. En dan moet de gekke mondag nog beginnen. Dan moet de gekke mondag nog beginnen, ja. Wat ik me gewoon afvraag, is nu de kettingboxing geweest, dat mensen van de Rijksweg zo dachten, wat is toch aan de hand? Nou, dus is heel duidelijk verbaasd kijken. Zoem maar op een maandag, zoem maar in januari en goed bal. Daar snapt men niks van als men niet het veld komt en gevelders bloot heeft. De maandag op zich is voor mij, en Liesbeth natuurlijk, nogal hectisch. De maandag vind ik altijd een beetje een dag, dan hoop ik gewoon dat alles goed gaat. Voor ons, de mensen hebben plezier, de mensen hebben lol, dus de dag. En voor ons is het, we zien tegenwoordig toch misschien, vroeger was het ook wel dat er wel eens ruzie was ontstaan of dat er dit of zo. Maar tegenwoordig moesten we er toch wel een beetje goed bij nadenken en zorgen dat ook alles veilig verloopt en dat het allemaal goed gaat. En ik ben zelf altijd, klinkt misschien stom, maar ik ben altijd blij als de maandag, als die goed verlopen is. Als er zonder trammelaan, dan ben ik eigenlijk al heel erg blij. En dan valt er ook wel echt wat van me gaaf als het dinsdag is. En dinsdag dan, dat is ook een dag waar ze zich dan weer echt op verheugen. Dat vind ik zelf, maar ja, dat is een gezellige dag. Dan is er ook niet meer het idee zo van, het kan natuurlijk altijd niet goed aanlopen, dat kan altijd gebeuren. Maar dan is er niet meer het idee van vanavond moeten we oppassen of dit of dus of zo. Gekke mondag, wie start in dag? De gekke mondag start voor ons 's morgens rondom de kinderoptocht. Dan ontvangen we daar een paar mensen die dat leuk vinden om door naar te kijken en even een borreltje voor en naar de optocht te drinken. We hebben wat gasten die speciaal voor de gekke mondag bij ons komen logeren al een aantal jaren lang. Die wat bevriend zijn met de wagenbouwersgroepen uit andere plaatsen. En die hebben de zondagavond al even voorgeproefd en ingedronken. Dus die zien ook wel toe aan een stevige tas koffie 's mondagsmorgens. En na de kinderoptocht dan druppelt het heel langzaam binnen. Dan komen er wat fotografen van andere plaatsen.
plaatsen die vroeger met die bunkers bij Dora, die verzamelen zich dak de mensen van de Nummer verzamelen zich dak. En we hebben de laatste jaren kregen we een flinke week Duitse bezoekers ook, die dan alvast komen voorproeven, ook voor de optocht. Die hebben dak 1,5 uur voor de optocht is het al flink bal, dus dan is de rest nog redelijk in rusten, dan gaat het los. Dus die urkens voor de grote optocht, zeg maar, die zien al heel bijzonder mee. Dat is op een leuke manier vieren. Dus waar stonden de koks dan ook te tappen? Hoe zit dat? Ja, waarom niet? En tussendoor eieren met spek bakken. Want ik heb ook begrepen dat de Wuilenzee ook op Gekkemondag gewoon dineert. Ja, dat klopt. De Wuilens komt al sinds jaren en dagen inderdaad. Op de maandag hebben die natuurlijk net weer iedereen even een moment nodig. Van heel even de vuurtras en even een beetje eten. Maar ervaring uit het verleden, die waren wel eens lastig als ze dan heel wie het uit en toe moeten zien en ze moeten met taxis, weet ik wel heer. Ja, dan zit ze niet meer in de schoen. Dus toen hebben ze ons gevraagd van, goh, kunt je dat realiseren? En wat wij daarvoor doen, we ruimen door een grote familiekamer hierboven in ons hotel verleg. Dat wordt ingericht als eetruimte voor de Wuilens. Dus daar kunnen ze zich privé terugtrekken. En dan zitten ze met 20, 25 man, wordt door een maaltijd verzorgd. Dat hoeft niet lang te duren, dat is een reketeer ongeveer. Tussendoor nog even een televisie op Omroep Venlo, zodat ze nog een stukje uitzending kunnen zien, heel leuk. En daar zitten ze even gezellig bij elkaar, heel even afschakelen, een beetje plezier onderling maken. Dat een beetje flauwekul wie ik dat huur. En dan kennen ze weer. En de laatste jaren doen we dat niet alleen maandag, maar ook op de Brokkendinsdag. Krijg je wat mee van de gezelligheid en de sfeer, of ben je eigenlijk goed gefocust met werk? Nee, dat krijg zeker wat mee van de sfeer en de gezelligheid. Dat geeft ook heel veel energie, dat is ook nodig, want slopen Duits er heel weinig met die dag. Dus, ja? Hoeveel oren schatsen ze ongeveer als een bed leest? Dat zijn er maar een paar, Dus van de spanning en zo slaapt ze ook heel slecht. Het is toch allemaal hard werken. Dus, ik stort altijd in op woensdagavond. Dus, wat dan stort ze eigenlijk in? Dan gewoon ik heel vroeg naar bed. Ja. Want dan neem ik veel met van alles te doen, maar dat komt er nooit van. Dus als we geklozen met poetsen, meestal rond 4 uur of zo, dan wordt er snel wat gegeten en dan is mijn accu leeg. Ja. Natuurlijk een compleet gek weekend. Hoeveel oren die lees ik dan in bed? Nou, dat zien er toch niet zoveel. Nee, dat klopt. Ik dus, zeker met die dagen, dus meestal wel zelf de laatste die in de boete loop. Dan moet ik meestal toes ook nog heel even wel wat doen. Even een beetje administratie toch bijhouden. Even kijken wat er gebeurd is allemaal. Dus dan duurt dat nog even en dan ga je in bed liggen, maar dan speelt er natuurlijk van alles in de kop. Dus het is niet zo van, oh ik heb een paar lekker slopen. En dan is dat meestal toch wel met poetsen en alles erbij. Ja, ik kan het goed 5, 6 uur zien. Ja, en ik kan dan toch niet op zaterdagmorgen of zondagmorgen of de maandagmorgen tot 10 en 11 uur blijven liggen. Dus het is gewoon echt op die route. Dus het zien toch wel een dag of 4, 5 nachten achter elkaar van een uur of 2, 3, 4, als het geluk is. Ik weet dat Stig een aantal jaar geleden of ook een café aan had en ook een aantal keer ook de residentie gehad heb. Ja. En dan kan ik me eigenlijk als veldeneer een bepaalde zin van herinneren. Wie vaak is dat nou eigenlijk echt voorgekomen? Nou een rondje van Bart geeft een volksfeest van de start. Ja, waar komt die zin dan weer vanaf? Ja, die zit in een liedje wat toen gemaakt is. Die zit in een liedje, ja. Ik herinner me die zin ook, die speelt nog dukker door mijn kop. En daar hebben we veel plezier aan beleefd in die zin. Het heeft wat geld gekost, maar dat is niet erg. We hebben er veel plezier aan beleefd. Want ik ben in die residentie nog wel eens omgedoopt tot ook DJ. Ja, maar dat is ook een hobby van mij. Ik doe dat heel met gekke mondigen. Het laatste jaar hebben we een DJ staan. Maar ik vind dat zelf, mag ik ook wel keer pleetjes draaien. Dat vind ik wel geinig. En in de residentie, in Café de Meert, want daar hebben we het over. Dus hebben we 3 jaar zijn we residentie geweest van de 5 jaar dat we de Meert als café open hebben gehad. Fantastische jaren, heel onverwachts toen de tijd voor iedereen, voor ons en voor de Wuilens en ook voor het dorp. Maar fantastische residentiejaren gehad. En ja, nou ja, daar hebben we allemaal denk ik erg leuke herinneringen aan. Met leuke passende platen en stemming op de meest rare momenten van de avond en nacht, zullen we maar zeggen. Het zijn wel dagen die ik dit jaar gewoon missen. En niet alleen qua omzet, maar zeker qua gezelligheid. Dat is natuurlijk denk ik nou, ja,
laatste jaar gekke maandag, super sfeer. Geen stress onder de mensen dan, is gewoon heel erg leuk. Rocket dinsdag met Linky Mick, ja, gewoon genieten. Rocket dinsdag is voor mij eigenlijk een dag dat ik misschien wel de mensen doe. Dan stond ik gewoon even op het podium, dan kies ik gewoon, dan geniet ik gewoon. Vier ze zelf een beetje mee. Nou, vieren zonder alcohol dan, want ik loop hem hier rond en ik kijk heen door. Ik zal gewoon een druppel bier drinken, maar ja, ik geniet gewoon. Het geeft heel veel energie, echt super. Echt. Het gewoon echt wel missen, ja. Ja. Echt. Heb ik tegen wel eens met alcohol meegemaakt bij een van de bouwzitting. Heb ik veel gedronken dan net hoor. Maar ik vind het wel knap als ik als vieren zonder alcohol. Ik heb geen alcohol nodig om gezellig te zien, dus nee. Woensdag lekker uitrusten natuurlijk. Ja, woensdag doen we niks meer, hè. Dan is het gewoon s'avonds 7 op de bank liggen. Ja, woensdag is ons traditioneel, ja, dus we noemen er nog altijd wel hieringschellen. En er komen ook wel een paar mensen, maar meestal is het gewoon een beetje een personeelsfeestje. En laat je woensdag laat het meestal gewoon een beetje uit de hand. Ja. Dat is net de ganse zaak, je moet gepoetst. Ja, precies. En dan is het einde bij enjoy. Ja, dan wil het ene grote rotzooi en dan zoeken we alle kletsjes uit die over zich bleven. Poetsploeg had ik heel blij mee. Ja, soms wat minder. Dan hebben ze de woensdag weer natuurlijk. De woensdag wordt natuurlijk de grote poets gedaan. Ik begin 's morgens op tijd, dat is helemaal kapot na die dag. Maar dat maakt dan niks uit. Iedereen begint op tijd, alles opruimen, alles wordt eruit, het meubilair wordt er weer terug in. Het gaat de hele dag door. En s'avonds is het natuurlijk door de los en dan is het blitzblank, dus de grote poets geweest. En dan komen we zelf eens even een grote rotzooi maken. En dan donderdagsmorgens dan komen ze dan binnen en dan springen ik meestal wel de troon in de ogen. Tot slot een beetje, ik ben ook wel de zingende kastelein eigenlijk. Want ik ben regelmatig in het verleden op de Wellesbien gestaan als zanger natuurlijk. Ik heb het idee dat de Wellers zich eigenlijk wel uitdaagt om toch weer eens een keer de microfoon op te pakken. Wanneer zien we dit? Nou ja, ik heb altijd gezegd, het is nou even mooi geweest. 12 jaar heb ik metgedaan aan de liedjesavond. Wordt tijd van niet bloot, vond ik. En niet ontwikkelingen. Maar dat bleef een leuke prikkel en een leuke hobby. Dus ik sloot niet uit dat er zich weer een keer wat voor uit. Weet wat? Want zondag is in Dorgen op. Ja, fantastisch om dit een keer te zien. Ja, zeker. Wie de kasteleins van de dag beleven, want die werken natuurlijk zich 24 uur die dag uit het noord, om het zo maar te zeggen. Dat zien ze woordaag, ja. De optocht zal normaal een trekken zien, want we maken deze uitzending in de optochttijd, dus rond 4, kwart of 4 is deze uitzending ook al. Wat zal de wagen ongeveer zien? Nou, ziet je al een trekken? Of Ja, ik denk dat we langzamerhand opnieuw de Scholtenstraat in komen rijden richting de Meert. En ik denk dat Roel Smits vorig jaar voor de laatste keer op de wagen het Ierlid weer als alles goed gaat. Maar in ieder geval is voor de grote fakkels die langzamerhand aan de wagen gebonden komen weer met een fantastisch moment dat de Prinsenwagen de Meert trekt. Ja, we hebben daar nog wat kleine dingetjes in het programma staan, onder een interview met Big Benny over de Gekke Maandag. Ja. Maar we begonnen door de volgende gast aan tafel, ook een leuk gesprek. Ook een bekende veldeneer, om het zo maar te zeggen, de Oscar Vergezellen. We gaan nu even kijken, door middel natuurlijk van het filmpje, wie deze gast is. Je kent hem allemaal. In Schandelode heeft elk gebied, elke wei een eigen naam. Dit gebied is de Beu. En daar had ik vroeger samen met onze papa hadden we een stuk grond, dat was een wei van Boer naar Harry. En die was ook nodig dat die allemaal namen hadden, want dan moesten ze naartoe gaan. Dan kreeg ze te huur, dan moest naar de wei van Boer naar Harry toe en dan moesten ze dan gewoon kunstmesseien of graasgromeien of mukken naartoe brengen. Mukken, dat zien kalveren. Aanzichtkaarten zien altijd plekken waar het mooi is, zoals hij in Schanlo. Maar ook wel altijd de zon schijnt. Maar het echte leven is natuurlijk anders. Het regent ook wel eens. Goedemorgen mensen, we zijn benieuwd met dat de Vlaamse delegatie buurt. Wie moeten mij doen met de Olympische Spelen van Uitvelden? 3, 2, 1. Poetin! Poetin! Who's the fuck of Poetin? Poetin! Poetin! Who's the fuck of Poetin? Bent u meneer Poetin? Ja?
Hoe denkt u dat de CDA bij de gemeenteraadsverkiezingen gaat scoren? Fantastisch, natuurlijk. En worden Fantastisch. En worden Who the fuck is Poetin? Poetin! Poetin! Who the fuck is Poetin? Hoe de fuck is Poetin? Dat is meneer Ger Koopmans, hè? Van het CDA. Ja. En nu komt u op voor de homo's in Velden? Ja, we maken ook vooral veel plezier, dat is ook belangrijk. Ger Koopmans, live in de uitzending. Gedeputeerde van Cultuur, Financiën en Integratie, oud-burgemeester, oud-Tweede Kamerlid, oud-verkersboer, maar de allerbelangrijkste titel natuurlijk, oud-prins van de Wuilens. Precies, 1987, een van de beste jaren Zeker. ooit. Volgens mij is er toen een hele knappe man geboren. Geboren? Op Gekkemondag nog wel. Oh, dat besteed Ja, zeker. Het is een lups als een goede droog in mijn leven, lups Ger. Nee, Ger, ondanks die drukke functie natuurlijk. Kijk, tof dat ze even tijd kunnen maken om heel live in de uitzending te komen. We zien iets minder professioneel als L1, dus we hebben helaas geen kussentje kunnen krijgen. Ger, ik kom zo gans Limburg en dat is Alprins van de Wuilens, dat is gewoon Veldener. Wie beleeft zich de Gekkemondag? Ja, ik vind het altijd fantastisch feest en ja, met een dag wie vandaag. Want dan zeg je, ja, dat is het druk. Maar ik ben vandaag maar gewoon werken, omdat ik geen gekke morgen is. Maar normaal had ik vrij natuurlijk, zoals zoveel andere Veldenaren. Ja, dat is regelmatig natuurlijk te zien op Gekkemondag als vierder, maar ook als optochtdeelnemer zoals we net zogen. En ik kreeg automatisch als politicus natuurlijk door reacties op. Maar volgens mij ben ik wel iemand die er goed mee om kan gaan. Jawel, maar ik heb ook wel eens een keer gehad dat ik doorgewetst. Ik vind het ook wel mooi als anderen in beeld komen. Ja, natuurlijk. En een dag later, dinsdag is het natuurlijk wel soms lachen, dat weet me dus een groep. Ja. Want ik doe nog niet met als Kamerlid of als gedeputeerde, ik doe gewoon met als Ger Koopmans. Maar dan weet ze, dan sta je er weer in. Ja, en ik heb wel eens een keer een jaar gehad dat ik dacht, ja sorry, maar ik heb liever dat anderen doorstormen. Want dat is gewoon superleuk natuurlijk als deelnemer aan de optocht. Als ze in de krant staan met een of andere geweldig of minder geslaagd verhaal, maar wat wel leuk is natuurlijk. Ja, want de aandacht gaat sneller de goed. Hey, in Velden, we weten natuurlijk van Ger is gewoon Ger. Maar inderdaad, de aandacht komt vanzelf op de neer. De wist er toch een beetje moe van. En ook toen met Poetin, want dat is echt een soort wereldberoemde uitzending geweest. Dat was helemaal eigenlijk gar niet zo politiek bedoeld. Dat was eigenlijk gewoon voor de lol. En ik weet nog goed, toen ze me belden, en ik wil gar niet bij de vergadering geweest. Toen zag ze, ja, we gaan dat doen met Sochi, met de Olympische Spelen. En ik moest Poetin doen. En ik wist toen meteen, tak, toen wist ik zo gaan ik het doen. Want ik kost die foto nog van de opgepompte Poetin. Ik denk, dat ken ik ook wel. En, nou ja, en toen ik dat dan doen was, toen zag ik al in het begin, ik denk, dat het al heel erg goed. En toen kwam dat s'avonds bij L1, want er zat, wie heet er, Alexander Pechtel. Ja. Die zat bij L1 bij dat programma. Ja. En die riep er iets over. En dat wordt weer opgepikt in Den Haag, bij een van de dagen, bij Pauw, geloof ik, bij Pauw Winterman. Ja, en toen in België op tv, ja, ik weet niet te geloven. Ja, en dan heb je 100 keer teruggezien. Ja, ongelooflijk dat ze dus in de dorp Kasvel, dat ik zo'n nieuwskens weer. Ja, maar ja, dat is natuurlijk altijd met de gekke morgen. Dat vind ik mooi. Ja. Vanmorgen ook weer, meneer Efke Roy op de radio. Het is toch lachen hier op. Ja, dat hebben we misschien nog helemaal niet verteld. Dat hebben we nog gar niet gezegd, maar we zien inderdaad vanmorgen al alle vroegte is. Roy Roodslid van de Wuilens is inderdaad live op radio 1 en 2 geweest zelfs. Ja. Die toch even aandacht besteed hebben aan het feit dat we iets anders gingen doen en dat er geen gekke mondag was. En dat zien ook wel de momenten, dat ze, als een hand zijn natuurlijk lang voor zich geweest, maar het geldt voor mij ook. Dat ze denkt, zo huurt het met de gekke morgen. Weer doorgegeven aan nieuwe generaties. Ja, absoluut. En dan hoeven we alleen nog maar langs de kant te gaan staan of in de kroeg te gaan staan. En voor de rest niks meer te doen. Ik moet ook zeggen, als ik hier om mijn gen kijk, bij die uitzending, allemaal die jonge gasten die dat mij mogelijk maken. Dicht natuurlijk. Dankjewel. Maar mensen zoals Teun en Jason en Roy en Willem en zo, wat die allemaal rondlopen. Ik vind het geweldig. Dan denk ik zo, wie hoeven alleen nog maar te kloeken. Ja, en dat kloeken, dat gaat er goed af. Dat gaat soms nog, dat is net zo goed als Poetin in de optocht nog. Dat ken ik nog redelijk goed. Ja. Alhoewel, beer ben ik een beetje van afgekeken. Ik ben een beetje chiquer geboren, zo een beetje van de Wien. De beste geen Wien-kenner geworden, neem ik aan. Ja, een beetje wel. Je was echt schandels. Nou, ik heb me gewoon een keer herinneren. Ik heb ooit een keer als Wuilenslid bij broer Hans aan tafel gezeten. En toen kwam ze binnen en toen werd zich boos op Hans wat van de wien heel osfeurend schotel was. En toen kwam de Gerke Ommenswien. Want hij toch niet, oh ja, dat kan me nog herinneren. Dat was echt een hele smerige wien. Hij had er ook gezegd, ja,
die van de Wuilens komen en dan geeft mijn lever. Ja, de rosse wordt opgemaakt. Ja, Dat heb ik de dagen door kunnen merken. Nou, maar jij bent ook gedeputeerde van cultuur, ook van andere zaken, maar we zitten toch in de cultuurkant. Vasteloven, Gekkemoornaag, is dat de belangrijkste cultuur? Dat is voor Limburg een ongelooflijke belangrijke drager van cultuur. Heel veel mensen die zich leren ontwikkelen, bijvoorbeeld in theater, die zijn begonnen met de Vasteloven. Precies. Heel veel voorbeelden ervan. Ik heb verhalen gehoord van Chantal Jansen, van Huub Stapel, weet ik het. Ze zijn allemaal begonnen zo op de bühne voor de eerste keer. Dat helpt als ze dat leert ontwikkelen en zo. Ja, daar zie je de jeugdzittingen, zittingsovende, het podium was opgeklemd. We hadden Tom Doesborg eerder te gast. Dat is natuurlijk ook begonnen op de Wuilensbühne en presenteerde naar de boetezitting. Ja, zeker. En wat ik van Velde ook fantastisch vind, wij zijn zeg maar een van de weinige dorpen waar nou nog steeds een enorme cultuur is van dansgades. Ook dat. Dat is ongelooflijk. Dat hij geloof 3 of 4 voor heb gedaan met de jeugdstuif samen. 3 gades. Ja, dat is toch geweldig. Ja, en wat we dat straks zie je met in Bolen nog een tegelijk geloof ik bij de Boerenrood. Ja. En nog een paar andere plaatsen. Maar dat, ook dat is. Want we hebben ook een Galderfestival, is toch? Ja, zeker. De eerste zondag van januari gaat het festival heen. En dan zitten ze rond de 44 dansen op zo'n dag. Ja, daar ben zelf een paar keer aanwezig geweest. Ja, dus wat veel heel mensen, bijzonder. Wat veel mensen natuurlijk vergeten aan de garde is dat die ook het ganse jaar bezig zijn met Gekkemondag / Vasteloven. Die trainen daarvoor. Die zien elkaar elke week, hebben die het erover en proberen die eens neer te zetten. Ja, ons gades die beginnen in maart met nieuwe dansen te trainen, elke week. En september tot november zelfs 2 keer in de week. Maar op die zittingen een fantastische show en gardedansen te zien. Maar dat is ook de reden dat we het Gardenfestival destijds in leven hebben geroepen om die dames een podium te bieden waar een klein beetje strijd zit van hey, wij kunnen ons meten. En de kind is natuurlijk naar de betaalde verenigingen gegaan van grote topdansers. Nee, dan moest je eens een segment dieren kunnen zetten. Niks ten oordele van die dames, maar wat leuk is om elkaar te concurreren. En dat zien we dan ook op zo'n zondag. Ja, een van de mooiste dingen van Gekkemondag behalve is dat de Gekkemondag aan zich prachtig is al. Dat is dat jonge mensen leren om met elkaar om te gaan. Een wagen bouwen. Dan leer ze ook een beetje ruzie maken, dat weer op te lossen. Dan leer ze frikadellen eten en bestellen. En dat de kassa goed klopt. Ik ben er echt van overtuigd dat zo vormend is voor mensen. Het is een levensles. Ik bedoel, die gekjes die gisteren in de stad stonden te rellen. Ik denk dat er geen bij is geweest die een goede Gekkemondagsfeerder is geweest. Want dan duist ze dat neer. Dan hebben ze dat niet geleerd en zit dat niet in die genen. Dan moeten we, ik bedoel, daarom is Gekkemondag belangrijk om mensen zich te leren ontwikkelen op goede lui. Want de merk al, jeugdgroepen doen er mee met de optocht. Die moeten al in samenwerking naar iets toewerken. En kijk naar zo'n gaders, kijk naar zo'n zittingen. Die leren samenwerken met mensen. Ja, maar er is ook al werken samen bezig. Hè. Dat geeft verbondenheid en dat proot zich rond. Dat nu van klein tot groot wordt dat aangeleerd, letterlijk met de pallen, zeker in Velden. Maar dat mag ook dat de jeugd gewoon veel meer mee bezig is. Mijn eerste bestuursfunctie was bestuurslid van de Jeugdstuif. Ja. Toen word ik, dat is nou 41, 42 jaar geleden, word ik door Jeu Brands gevraagd, samen met Harry Voest, een kameraad van mij. En op die jeugdbaan wil je net bij de jeugd. Dat was mijn eerste bestuursfunctie. Dan leer je zelf verantwoordelijkheid dragen. Gedeputeerde voor weer. Had ze dat ooit verwacht als je gedeputeerde van Limburg zou zijn? Natuurlijk niet. Dat is net zo goed als Tweede Kamerlid weer. Dan word ik ook een keer s'morgens wakker en denk ik nou smablid. Ik zeg, we hebben er 41 van het CDA, ik zit erin. En toen best ook moeten vroegen. Appartementje. Appartementje, 3 dagen in de week. Tuurlijk. Ja, nee. Maar en toen kwamen ze, want de best kan natuurlijk niet altijd terugkomen op Gekkemondag. Want er zal ze af en toe een keer moeten werken. Ja, met de Gekkemondag ging dat meestal wel bij de Tweede Kamer. Ja, precies. Maar met de carnaval, daar begrepen ze daar helemaal niks van. Nee, dat begrepen ze niet. En dat ga je als gedeputeerde van cultuur natuurlijk veel beter. Ja, dat geeft me weg. Want komt ze nog op andere plekken zo als met de Vasteloven? Ja, wel wat, ja. En veel naar voorbereidende dingen. Kindervastelovensconcours, liedjesconcours, dat wist ik altijd met de gouverneur. En best dan ook trots als, want de TVK is wel eens gewonnen door Velders Teugentje. Best dan ook trots. Ja, natuurlijk. Prachtig is dat. Ja. Maar tegelijkertijd, ik voel me nou ook betrokken voor Gans Limburg. Ja, natuurlijk. Dat is natuurlijk ben ik van Velden. Maar ik vind alles in Limburg echt zo mooi om te zien wat er allemaal tradities zijn in elk dorp, in elke stad. En iedereen, dat is eigenlijk het allermooiste, loopt erbij rond.
En terecht alsof dat het allermooiste is wat er is. Ja. Van de geitenkermis in Brokense tot en met weet ik wat er overal allemaal gebeurt. Dus iedereen zegt, ja maar wat wie bij ons gebeurt. Ja, iedereen heeft iets. Dat is het allermooiste en het allerspeciaalste. En dat is zo belangrijk, want het geeft mensen ook een eigen dorper of stadse eigen identiteit. En dat is goed. Nou hadden we toen straks ook een blokje over de oud-prins van de Wuilens. Ik was ook een oud-prins van de Wuilens, 87 zei ze net. En ik kan ze nog herinneren wie Stig gevraagd werd. Ja, dat weet ik nog wel, want het was natuurlijk best wel moeilijk kiezen toen voor Frits Beerden was toen voorzitter. Erevoorzitter nou, hè? Want Van de Harry Voest en ik, wie waren Ja. Kamerui en Fons, maar Fons, ik kon het niet weren omdat Fons Verbeek, Ja. omdat zijn broer daar geweest was, Sjaak daar geweest, Ah, en ja. Harry Voest en ik, ja, dat was natuurlijk een beetje de vraag, wie buurt dat? Oké. Maar ook eens een Hans, die had je natuurlijk ook een kans. Eigenlijk waren we alle drie even knap en ook Horen. even gezellig en echt alle drie even getapt en we waren alle drie geweldig. Je was Maar top, de groei, topkandidaat. echt, dat was hartstikke moeilijk voor Frits om te kiezen. En ik zal nooit vergeten, op een gegeven moment, het wordt ook moeilijk kiezen tussen Ja. drie knappe, Snap ik, gezellige, snap ik. fantastische, getapte, geweldige lui. En op een gegeven moment stond Frits Neven mij bij de pisbak bij Bouten. En toen keek hij Frits Beerden, Frits Beerden, ja, die keek me aan en die zei, zit ik ergens, daar woont nemen ze maar in, als tegen Prinsjes weer. Waar maakt zich dan de residentie? En dat was in een periode dat Bouten, het Wapen van Velden, al een tig jaar niet meer aan de beurt was geweest. Ja. En ik van harte ook, dus het was niet alleen dit gebroken, maar ik woei ook keer bij Bouten. Toen zei ik, bij Roos en Jan. Ja. En toen, ik denk, ik heb het binnen. En toen een paar dagen later telefoon. Ja, toen ineens Kump Frits aangelopen. Wie zat in de keuken, zijn papa en zijn mam zat bij. Ik heb daar aangelopen. En het eerste wat de mam riep, oh nee! Kwart zoveel meteen. Veel meteen, ja. Is dat ook de reden dat Harry toen een Lommers verwoest aan? Of? Want toen was Ja, er wel prins geworden, dat denk ik wel. Ja, Want, ja, Harry dat mag wordt wel. natuurlijk echt een topkandidaat. Maar toen word ik het. Ja, Dan dat heb ik kan- hem gevraagd om adjudant te werden. En dat heeft hem wel gedaan uiteindelijk. Ja, zeker. Dat is ook in Lom prins geweest. Dat is ook weer de moeite. Wat ik ook net had over de gekke maandag, dat er zoveel dingen samenkomen. Maar ook het serieuze noot heet het. Ik ben zo'n jaren hebben ze de kierskop uitgereikt, de onderscheiding aan mensen die veel hebben betekend voor de samenleving. Dus ook mensen weer ook geëerd in hun daden, in hun leven met deze dagen. Ja, dat is ook belangrijk. Mensen die, zeker de kierskop vind ik altijd mooi. Dat is voor mensen die eigenlijk nooit op de voorgrond hebben gestaan, terwijl ze toch heel veel dingen gedaan hebben. Dat is ook bij de gekke maandagen, bij de Wuilens en zo. Daar hebben ze soms mensen bij in de voorst, daar lopen voorop. Maar daar hebben ze rondomheen allemaal mensen die op de bühne het werk doen, achter de bühne, die technici zien. Ja, ook staan ook weer cameramensen en zo. Ja, dat is toch heerlijk. Dat ze die een keer zeggen van, hey, kom toch eens naar voren. En dan zeggen we tegen dich, namens het ganse dorp, dankjewel. Toch nog een bestuurlijke vraag in deze, als we dich toch hier zetten van wie lang denk ze over ons überhaupt gekke maandag kunnen vieren? Ja, zeker, dat moet. Zeker, geen probleem. En trouwens, ik moet zeggen, ik vind het ook echt mooi dat je op deze manier, met deze uitzending, toch wat gekke maandag viert. En ik denk dat er best wel veel mensen toe op de een of andere manier toch een glaas bier Ja, pakken. we hopen het, want we kunnen het niet vervangen natuurlijk. Nee, Maar dat was wel de intentie. Hè. Ook de andere live toestanden die we gedaan hebben, die we via YouTube gedeeld hebben. Om juist toch een kleintje die beleving van de Wuilens, van de gekke maandag, van het feest van ons, om dat bij de mensen toe te brengen. Ja, maar vond je, dan moeten we toch allemaal Zeker gevaccineerd zien. Hij zal En voldoende antistoffen en groepsimmuniteit, wat hebben we dan allemaal? Hij zal een Dan hebben we thema- de ganse kroon allemaal samen en dan... hij zal een thema voor de optochtdag of... Nee, van vond je ook? Ja, van vond je ook? Nee, nog nee. Ik heb nog, we zijn hartstikke tof dat ze tijd had om mee te komen, dan moest ik weer verder in die werk. Nog één vraag om het echt af te sluiten, waar ik nog mee zit, is gedeputeerde. Ik vind dat toch een lastig woord. Als je nou eens een keer heel vaak in die kroeg staat, kent zich dan een groot uitspreker om te vertellen wat die baan is? Jawel. Dus dat, Jawel, de kern van mijn werk is gewoon lullen. En dat kunnen ze dus vrij goed combineren met beer drinken en wien drinken, ja. Dus dat is vrij goed uit te leggen. Is dat, ja. Geen hartstikke tof dat ze er was. We gaan verder met de uitzending, dik van school, want we hebben nog een mooi initiatief te bespreken. De samenwerking met Strollen, ook zo'n mooi voorbeeld
van de Gekke Mondag. We hebben een interview opgenomen met Oe, de vorstvoorzitter van Strolen, door het president. Ja. Licht te laten schijnen over wie beleven zij nou de Gekke Mondag. Want iedereen weet het vanuit de veldenkant van de Wuilenschijn en Strolen en de wet zelf de optocht door is. Ja, mega. Ja, hoeveel mensen stonden langs de kant? Geen idee, geen idee, maar de straten dreef weer hier dik. En zij komen ook elk jaar heen naar de optocht. Ja. En wat wij dus nou afgevraagd hebben van, goh, wie kijken zij nou tegen ons aan? En dat hoop dat dit Oe, de president van Strolen, dat in een interview vertelde. Dus gewoon kijken naar de Oe, de president van Strolen. Oe, president van de GKG. Schön, dass du bereit bist, hier zu sitzen. Gekke Mondag. Wie beleven de mensen van Strolen de Gekke Mondag in Velde? Ja, erstmal Strohle, Hellau nach Velde. Ich selbst bin schon seit 30 Jahren dabei in Velde. Da gab es damals den Blockhut noch, wo wir dabei waren. Ja. Und für viele Strahler und Strahlerinnen ist der Gekke Montag einfach ein Muss. Wir wollen dabei sein, weil es ein Fest ist, was in einem schönen kleinen Rahmen ist, wo wir unmöglich Freude kriegen in Velde. Und ja, uns wird es fehlen, in diesem Jahr auch nicht dabei zu sein. Einzig Gute ist, wir haben 2 Tage Urlaub mehr. Denn wenn wir nach Velden fahren, müssen wir Montag Urlaub haben und Dienstag auch Urlaub haben. So muss das sein. Der wird auf den Trom gekloppt. Ja. Want op de Mondag, Gekke Mondag, je komt altijd met 20, 30 man. Nee, das sind wir. Ja. Wir haben eine Trommlerchor dabei, Ah ja, die Gesellschaft. Ja, die Gesellschaft. Also wir sind normalerweise, Gott sei Dank, 60 bis 70 Leute. Ja. Und die blieben bis, normalerweise sagen wir immer, der Bus geht über den Pol nach Deutschland. Mal so gegen 8, 9 Uhr abends, aber meistens kommen nicht alle mit zurück. Das schaffen sie nicht. Aber dann machen wir meistens hier in Strahlen noch immer so einen schönen Abschluss auf die schöne Freundschaft zwischen Velden und Strahlen und Strolen und Velde. Ja, und die Freundschaft, das ist uniek. Ja. En ook uniek dat 60 Leute gehen nicht nach Arbeit. Genau. So in der Zug in Velden zu lassen. Das ist ja schon durch diese jahrelange Freundschaft, die wir haben. Es entstehen ja auch Freundschaften zwischen den einzelnen Mitgliedern. Mein Präsidentenkollege Harald natürlich gegrüßt. Und da haben wir natürlich schon viele, viele Freundschaften gefunden und es ist immer, ich sag mal, ein nach Hause kommen, wenn man nach Velden kommt, muss man ganz ehrlich sagen. Wir fühlen uns da sehr, sehr wohl. Der Zug in Strolen ist in 2 Jahren einmal. Ja. Warum ist das? In Strahlen haben wir immer gesagt, alle 2 Jahre einmal einen großen Zug. Ihr wisst es selbst, mit über 100 Zugnummern haben wir dann da. Lieber einmal einen großen Zug, als immer wieder einen kleinen Zug zu machen, haben wir gesagt. In Strahlen machen wir einmal einen großen Zug. Aber es ist auch mal wieder schön zu sehen, wenn wir nach Velden kommen, wie viele tolle Ideen in Velden jedes Jahr im Zug dabei sind. Ich erinnere mich noch an eine riesen Badewanne, die mal über die Straßen gezogen ist, wo die Leute drin saßen. Das sind tolle Ideen, die man da immer findet in Velden. Und ich finde auch immer schön, wenn man dann oben, wir kommen ja immer mit dem Wagen nach Velden, wenn man oben steht und Blümchen schmeißt, unten viele bekannte Veldener sieht, aber auch viele, viele Strahlner am Straßenrand stehen sieht. Finde ich immer eine tolle Sache. Ja, schön. Ja, ist toll. Und ist das auch, warum der Prinz hier 2 Jahre ist? Genau, wir haben dann immer 2 Jahre. Man sagt, im ersten Jahr hat der Prinz immer seinen Karnevalszug dabei und das zweite Jahr ist ein etwas ruhigeres Jahr, aber wo viele Prinzen sagen und viele Gardemitglieder sagen, ist nochmal das schönere Jahr. Man hat mehr Zeit zum Feiern für die Leute und das ist viel, viel schöner, sagen die dann. Der Freundschaft, das geht auch durch im Sommer. Freundschaft geht auch durch im Sommer. Ihr wisst das. Wir haben dann normalerweise eine Fahrradtour. Einmal treffen wir uns in Velden mit dem Elberrad und einmal wieder hier bei uns in Strahlen. Leider, lieber Harold, du weißt es, meistens gewinnen die Strahler diese Sachen. Entweder ist es Footballspöle, haben wir schon mal, oder Football Golf haben wir schon mal gemacht bei euch in Holland. Immer wieder tolle Sachen, aber meistens gewinnen natürlich die Prüß. Zu Ende eine Frage. Du bist der Präsident hier, noch nicht so
Lang oder 5? Ja, also was heißt lang? Ich bin jetzt im 7. Jahr Präsident. 17 Jahre Präsident? Nee, 7. Im ja. 7. Jahr bin ich jetzt Präsident. Und normalerweise hätte ich im letzten Jahr, wären wir zurückgetreten mit dem Vorstand, aber wir haben gesagt, durch Corona machen wir jetzt noch ein Jahr länger. Okay. Und deshalb ist das so okay und werden jetzt, so Gott will, eventuell in diesem Jahr dann zurücktreten und die ganze Sache in jüngere Hände geben. Okay, so nog 1 jaar Uwe als president in de toekomst. Ja, genau. Ja, Uwe, leuk om eure kant van de voort te horen. En ook leuk dat ze belichten dat ze verschillende optocht zet qua toeschouwers is goed. Maar precies, gaat vooral bij u gaat het vooral om het goede van spullen en bij ons gaat het om de inhoud van de optocht. En dat is mooi dat ze dat ook zijn. Ja, en wat ik terecht benoem van het dorpse van onze optocht, zeg maar, de gezelligheid en de kroegen, allemaal dat soort dingen. Dit is natuurlijk wat massaler, wat groter in Strolen en anders als bij ons. Ja. Heel simpel. Maar je wordt dus wel vaak verslagen, zei je, in de... Ja, kijk, Nederland zelf al ja. Ze is een wereldmeester, weet nog niet. Maar met voetbal hebben ze nog nooit van ons gewonnen. We gaan weer even schakelen naar ingekomen foto's van mensen die toe zitten te kijken. Eens kijken of we wat kunnen zien wat ingestuurd is door mensen. We zijn een familie Raaienmakers gezellig toe op de bank, zijn ik. Zit er, gezellig, glaasje wien erbij. Zal Ranja zien, denk ik. Ranja, best. Wist dit? Ach, dat is Rico Verbeek, herken ik. Aan zijn neus. Ja, die hebben er ook zin in. Kijk, we herkennen de mensen. Als Giovanni. Mooi. Als Boa. Nou, zet ik achter Barbara, zie ik, met dochter. Een gezellig flesje bier erbij. Nou, top. Ja, mensen blijven lekker insturen, want het is kei leuk voor ons om dat te zien. Ja, mooi om de beleving te zien dat de mensen toch toes mij kijken, want daar waren ze ons natuurlijk om te doen. Precies, we gaan richting het einde van het programma. We hebben nog een paar dingetjes staan. We hebben eigenlijk een interview klaar staan een bekende Limburger, die ook vaak en verder te zien is als artiest. Een echt een grote naam. Echt een grote naam. Ja. Dan gaan we nog even nog kijken zoeken, want en ook weer de boodschap van wie kiest zich nou als artiest naar onze Gekke Maandag / Brokke Dinsdag. Dus we gaan even kijken. Ja, ook even denk ik de vergelijking kan maken, omdat de overal op het podium staat, maar net in de maand januari op het podium wat er niet verwacht. Kijk nog even naar Big Benny en dan zien we ook nog terug, maar natuurlijk nog met de uitslagen van de liedjespols en noem maar op. Big Benny. Ben, tof dat je mee was doen. Ja. En deze toch wel vervelende tijd en voor dich natuurlijk ook. Ja, goed, dat is, bij hem had dit zijn aankomen. Ik bedoel, ik kan me nog herinneren, zo vorig jaar vastgelopen was dinsdag, prachtig seizoen gehad. En 3 dagen later kwamen de eerste coronagevallen. Ja. En toen hadden we weer zo'n keer van artiesten, dat is een paar mooi, dan is dat over. Dan kunnen we weer, en nu zitten we vastgelopen in 2021 en het coronavirus zit het vastgelopen virus op dit moment in de wurggreep. Ja. Het is vervelend. Toch even terug mij naar de andere jaren, want wie lang ben je ondertussen al artiest? Ik ben artiest ben ik al heel lang, maar ik ben ooit begonnen als een lid van de Gebroeders Peters. Toen was ik 12, 13 jaar toen ben ik begonnen. En in 1992 heb ik het Big Benny Blues gaan gedaan. En toen ben ik als Big Benny verder gegaan. Dus ja, dat is een heel tijdje al. Ja, het bluesje is toch het kenmerk, hè? Ja, ik val me iets te vragen over waarom hebben ze zo'n blues aan, want het werd dukker geassocieerd met dachten en zo. Ik kwam natuurlijk, ik was, het zingen gewoon met 68 kilo. En ik was nog vrije buiten op het podium, dus mijn arm die gingen regelmatig te loog in. En dan zingen dus regelmatig met mijn navel bloot. Nou, dat is niet zo leuk goed, dus toen zei mijn ex-vrouw tegen mij, we moeten tegen de blues maken die een stuk langer is, zodat ze die free kunnen bewegen en niet alles. Ja, heel lang is de blues al wel een beetje het image geworden. Hè. Ja, nou helemaal nog. Ik bedoel, zodra we de blues zien, dan werden we gek en velden. Ja, dat is ondertussen. Geweldig. Want we zitten natuurlijk als veldeneer ook. Ja. En we maken een programma over de Gekke Maandag, wat op dit moment uitgezonden wordt. Op dit moment is het Gekke Maandag in Velden, ja, stil. We noemen het ook Gekke Maandag. En we zien heel benieuwd hoe stikt eigenlijk tegenaan kijkt, want volgens mij de laatste 5, 6, 7 jaar is het gewoon standaard aansluiting Big Benny. Ja, ik moet toegeven dat ik zelf op de, volgens mij zit ik op de dinsdag altijd ja, dus de Brokke Dinsdag. De Brokke Dinsdag.
En nu inmiddels ben ik eraan gewend. Maar ik kan me nog de eerste keer dat ik kwam bij de Kastelein Dion in de sport op de Rieksweg. Ik dacht, wat moet ik hier op dinsdagochtend gaan optreden? En dan is een aappartij om 1:30 s'nachts. Nee, dus ik kwam er binnen en het ding dat hong echt proppen en proppen en proppen vol. Ik dacht, echt onvoorstelbaar. En een feest van jongs tot oud. Ik heb er toen echt de ogen gekeken, want veer hier in de Midden-Limburg kennen dat fenomeen niet van gekke mondig of brokken dinsdag. En ik moet zeggen dat brokken, dat was eigenlijk geen goede benaming, want iedereen was er nog 100% gas aan het geven. En zo ben ik ieder jaar terug mogen komen vanuit de vereniging en samengespraak met Dion. En op een gegeven moment kwam ik nog eens aan, een paar jaar geleden, toen heeft Dion eens een keer een andere horecagelegenheid aangeschaft. Het was er in de buurt van de Merk, volgens mij, de kerk. En toen moest ik er optreden, dus ik had het zo heel fijn. Dus ik kwam er binnen, ik denk, ik kan dit hier zien, en dat kind, het is een leuke 4 of 5 man. En dan was ik een groepje van 2 man, en ik denk, oh shit, ik wou wel een half uur van tevoren. En ik zeg tegen de presentator, ik zeg, dat gaat hier helemaal niet weer vanavond. Ik zeg, hoor je toch helemaal rustig aan zitten, dat kan me allemaal goed. Ik zeg, maar huur, het is kwart voor 12. Nou ja, goed, toen werd ik achterom geleid. Ik kan me herinneren, want er ligt een soort kleedlokaal achter het podium, voor je begint een vergaderruimte, maar dat geboekt is als kleedlokaal. En ik keek al zo uit de deur, en inderdaad, er kwamen er nog een paar man meer. En dan dacht ik, nou goed, dat zal wel. Dus op een gegeven moment, ja, ik zat weer op mijn pilsje te drinken, en ik denk, ik kom tegen Baal allemaal vanavond. En ik werd aangekondigd, ik kom het podium op, en net als een voetbalstadion opgereden hadden. Dat heel ding, dat hong echt proppen vol, die jongen over elkaar heen. Kwam ook nog, onder eigen muziek kan je me herinneren, de vereniging naar binnen gelopen. Ja, dit kent ze ook niet uitleggen, dat moest ze als neervelden neer. Moest ze dit een keer gezien hebben, dan kan ze pas zeggen, ja, nu snap ik wat die mensen in de velden bedoelen met gekke man die gelijk gesproken dinsdag. Ik heb natuurlijk al tegen mensen verteld, die kind kun je gewoon niet voorstellen. Ja, dat is wel mooi, want de ervaring leert ook dat ze de brokken dinsdag optredens wel eens iets langer maken zoals dat van tevoren gepland was. Ja, maar dat komt ook door een energie van het publiek. Ja. Ik bedoel, op het moment dat ze op het podium steeds, en nu hebben ze het idee dat het publiek het wel goed vindt, ja, dan moesten ze het ook niet langer willen maken. Maar op het moment dat ze de energie van het publiek is, dat die niet genoeg kunnen krijgen, en er stonden dan mensen van 17, 18 jaar tot mensen van 70 jaar, die allemaal heel feestjes stonden te vieren, op hun eigen manier. Hè? Want dat kind wordt ook alleen maar dan wel op dinsdag, maar ja, die geeft het binnen niet. Ja, dan denk ik, ja, dan komt de energie naar boven en dan is het natuurlijk ook sneller bereid om geen ander te zingen. Joh. We hebben een keer een veld een trio gehad in 2017 meen ik. Jenny Geurts met een prins met Danny en Julien. Die hadden ook een liedje van de Kameraad, had het volgens mij. Kameraad. Die hadden dat als lijflied ook het ganse jaar gebruikt. En ja, raakte ik zoiets nog iets als een trio dat... Nou, ik moet zeggen, ik heb nog de hand ook de achtergrond van dat trio gehoord. En dat ging toch allemaal door, dat hadden ze samen besproken en het mocht absoluut moest doorgaan. En ja, weet je, toen vertelde, ik kom in de jaren op de naam van de vrouw van Dion. Lisbeth vertelde ik dat vooral toen net voor het optreden. Ik had echt zo'n brok in de keel van, oh shit. Op het podium heb ik er eigenlijk helemaal niets van gemerkt. En ook niet achter het podium. Ik heb toch wel even nog gesproken met die jonge jongens. En dan neemt ze er met een hoes toe en ja, dit is het leven. Maar wie het jaar daarna terugkwam, het eerste wat ik vroeg van god, wie is het eigenlijk afgelopen? En toen kreeg ik toch een heel goed bericht over toen. Dus ik hoop dat het nu nog steeds zo is. Ja, dat is wel, ja, geweldig toch, ja. Ja, dat was wel even, dat zijn die momenten die ze met optreden met maar ik zie dan toch echt blijven hangen. Ik vroeg nog, wat ik nog heel wil weten is, wat is als artiest nou leuker als zo'n dinsdagavond in zo'n kroegje waar op zich intiem en ruig af en toe naartoe rijdt, of toch wel de Friedhoven en de boetezittingen? En... Ja, dat zou misschien heel erg huikelend overkomen wat je nu wil vertellen, maar als ik alleen maar het Friedhof en de Zoekkoel en de stage voor stage had, dan weet ik niet of ik nog zal optreden. Tuurlijk is dat leuk als er voor 10.000, 4.000 mensen is optreden, maar ik ben een artiest die wilt. Dat begint al als ik binnenkom. Ik pak velden erbij, ik kom binnen, dan komt Lisbeth even naar mij toe en Dion, als ze op de bier om eerst is er nog even met de prins gewoon trekken.
De presentator, die kreeg een pilsje aangeboden, heel amicaal. Dus ze vult zich al zoals een toeskums. Nou, dan pak het publiek terug op, dit wordt een aangeraakt, de prinsesgebied is zo, ik bedoel, we zouden een podium voor die elkaar wie spreken. Binnen van het podium af, van iedereen wat voorop zo. En dan stel ik dat in de heugje, dan ben ik zo aan het genieten. En dan heb ze hier een glaas bier en dan wil de adjudant die nog een glaas bier geven, dus begin maar zo met 3 van die bekers. Ja, dat is het toch, voor mij is dat het ultieme genieten. En ik kan me best voor zo'n artiesten zijn die zeggen, maar ik wil dat allemaal niet, ik wil een free podium hebben, maar nee, maar kom, ik vind dat, en of dat nu Velde is, of dat is Barlo, of dat is Gemeente Kleine Café, dat vind ik echt, voor mij zijn dat het... Ja, want ik succes, alles gezien overal, gans Limburg. Ja. Zelfs Ahoy. Ja. Zelfs Ahoy, vergeten we bijna. Ja. Ja, dat was wel spannend. Ja, ik ben net vorige week de laatste termine betaald voor het afval. Het was voor mij het hoogtepunt van mijn carrière. Financieel was het geen goede zet, zoals ze dat voorop stellen. Maar het was een dubbel en dik weer. En als er dan die busjes zijn, komt er maar 3000 inburgers. En ik weet nog dat hij van de beveiliging zei van ja, meneer Peters zit er. U moet goed weten, er komt niemand naar binnen die gedronken heeft. Ik zeg fijn, nu sta ik vanavond alleen op het podium. Die kwamen met bus. Ja. Ik weet dat die bus ging op en die bikses rolden allemaal uit. Ja, dat was echt, ja. Voor mij was dat wel, en dat had niets mee te maken dat het groot intens is, maar het is toch de poptempel van. Ja, tuurlijk. En dat dan 3000 man toch bereid zijn om in een bus te stappen, een duur kaartje te kopen. En kost toch 40 euro gelijk mee te kopen. De heer te gewoon. Dus je zit langer in de bus dat de concertduur bij je spreken. Ja, dat was wel, ja. Benny, als aansluiting, we hopen natuurlijk dat ze nog een paar jaar een nieuwe hitsblies maken, die in Velde hadden goed aanslaan. Kunnen we de komende 4 jaar gewoon vastleggen, brokken dinsdag of? Ja, dat is eigenlijk wel, ja. Dus ik bedoel, Dion is altijd op het TV met de vereniging, dus op de dinsdagavond ken ik eigenlijk wel altijd, want die is niet de dinsdagavond, dat is geen derde, dat is even vooropstellen. Dus, en zeker niet op de 10 stip, hè. Dus ja, als het de mig lijkt, heel geer, ja. Ja, ook kei tof dat er ook meegewerkt heeft. Kei leuk om zien de kant ook weer te huren van wie dat beleeft. Ja, bijzonder in zijn woord. De kummel tot uitdrukking wie bijzonder dat feestbuur is. Ja, precies. Ja, het gekke mondag. Normaal zouden we nou toch wel op de markt staan, een afwachting op de prijsuitreiking ding. Dus we zitten een beetje aan het einde van richting programma. We hebben de fanfare is nog een beetje een speur. Ja, we hebben wat kleine dingetjes. We gaan heel even kijken nog naar ingekomen foto's. Ja, leuk. Want er zijn er toch wel binnengekomen, dus we kijken even super tof dat mensen dat doen. Ik zie volgens mij dat is de dochter waarop Helders. Ja, inderdaad, op de Meulendiek denk ik. Dat ze gezellig samen zitten kijken. Mooi gesminkt, inderdaad. Prachtig. Daar staat een beetje verkeerd in voor ons. Ja. Volgens mij is dat Petra Lomme. Petra Lomme, ja. Leuk. Ach, dat is Willemsen, de jongste teller van familie Willemsen, denk ik. Ja, leuk. Zelfs de kinderwagens aangekleed natuurlijk. De jongens van de bank. De jongens Duncan en Tier vanuit de stad, denk ik, want we winnen ze live. Super tof dat je naar mij kijkt, jongens. Proost. Ziet er lekker uit. Oh, wat hebben maar ik zie Marij in ieder geval. Ja. En Fons en Willy zien ook. Gezellig in de kamer. Leuk hutje op. Gezellig. Super. Super tof in ieder geval dat de mensen mij kijken. Ja, heel bijzonder. En dat we dit in ieder geval niet, dat we toch dit programma verder kunnen maken. Ja. Dat is nu, ja, dat is gewoon fantastisch. Ja. En mijn geer zijn weer te blijven, fantastisch. Ja. Ja, we gaan naar de liedjespool toe, want ook dat was een inzending. We gaan naar de winnaar van de liedjespool. Natuurlijk is het is een ludiek onderwerp programma, stuk niet echt, maar we vonden het gewoon leuk om een polletje in de wereld te slingeren. We gaan heel even kijken, wie is de winnaar van onze liedjespool? En dit is het beste Wuidens.
winnaar een Bink, Wuilenspool. En ja, aan het einde van de Wuilenspool best echt niet voor niks geschoven. Janne Glomme, voorzitter van de muziekcommissie van de Wuilens. Ja, klopt. Ja. Want we willen aan het einde van dit programma, ook aan het einde van de liedjespool, toch heel eventjes een paar dingen belichten die ontwikkelingen zien gekomen in de liedjesmiddag van de Wuilens ondertussen. Ja, klopt. Ja. Waaronder natuurlijk, dat is een Spotify kanaal zelfs van de Wuilens. Ja, dat klopt. De jongens die ook allemaal onder zitten van de 2.0 commissie, die hebben ervoor gezorgd dat velden tegenwoordig kunnen genieten van alle Wuilensliedjes. Want voor de Wuilens waren het natuurlijk wel belangrijk. Ja, er moest een beetje met de tijd mee, maar een Spotify. Ja, Spotify, 4 albums inmiddels. Ja. Zelfs de classics, Thijs in Slee, van een cassettebandje, allemaal gedigitaliseerd. En dan kunnen ze keuze maken. Maar we hebben ook samenwerking met de 2.0 commissie. De Jeugdstuif, zelfs die zit op Spotify sinds kort. Ja, wie moeilijk is dat voor velden, voor alle liedjes, de initiatieven die de mensen doen om de liedjes over het gevuld te krijgen. Ja. Dat is er nu tussen grote wereldsterren steeds. Dat is hier natuurlijk in het verleden cd's gemaakt, maar dat is een tijdje geleden en die verwateren allemaal een beetje. Hè. Ja, we hebben natuurlijk een hartstikke grote geschiedenis en een geweldige liedjes in velden gemaakt. En nou ook Spotify er is, de komt nummers tegen die ze lang niet meer gehuurd is. En nou denk ik van, verdomme, dat is toch wel een echt tof nummer. Maar Jannik, die was zelf ook zanger geweest, nog steeds zanger, of hij is regelmatig mee in de middag. En nou is eigenlijk heel creatief, hij is liestige samensteller op Spotify. Kent ze dich gewoon tussen de grote namen van de wereld zetten. Dus hij kent ze zijn eigen helden staan, dus dat is hartstikke chic. Jannik en Lady Gaga, hè? Bedoel, sorry voor Camille, maar... Hè? Ja, precies, dat ik een keuze moet maken. Dat bedoel ik. Ja, dat snap ik wel. Ja, maar dat is steeds gewoon tussen de grote namen, dus ja, dat is wel tof dat kan. Ja, dat klopt. Ja, zeker. En is dan ook de bedoeling dat na elke liedjesmiddag is het tegenwoordig, komen we daar even terug, die nummers dan weer aangevuld weer? Dus... Ja, we hebben het gekke Monniglied, het lied van Ron en Marissa, wat juist bedoeld is voor de beleving van onze gekke Monnig nu in deze tijd. Destijds is scoort ook op Spotify, is het gewoon te vinden, dus we proberen die eerste keer actueel te blijven. En het volgend jaar hopelijk in oktober, dus zal Jannik daar het een en ander over gaan vertellen, onze nieuwe liedjesmatinee weer. Kort daarna zullen ook die liedjes toegevoegd gaan weer aan die Spotify-liedjes, om die gewoon actueel te houden. Want wat we eigenlijk willen laten zien in velden is, mensen, doe mij de liedjes over, want dan kan ze gewoon op Spotify komen. Ja, onder andere, dat is natuurlijk een van de dingen die ze nog eens bieden. En daarbij hebben we natuurlijk sowieso best wel innoverende dingen gedaan, tenminste de laatste jaren. Ja, want hoeveel dorpen in Mazeer hebben nog een liedjesmiddag? Ja, heel weinig. Wat ik nog weet is Venlo dan sowieso, Blierik en dan het Tegelen ook een paar keer. Ja, de Wien duidt nog wel wat, maar die hebben ook nog iets van liedjes dingen, maar we zien er redelijk... Wat moet ze ervoor doen om mee te kunnen doen in velden? Niks. Ja, niks, bijna niks. Alles wordt geregeld. Wij regelen alles voor dich. In principe, als dich wil zingen, maar dat is geen tekstschrijvers, zorgen wij dat wij dich in contact brengen met een tekstschrijver. Muziek werken al ieder jaar samen met Marcel Driessen. Die maakt en bedenkt samen met tegen als dat wil de melodieën. En als ze zelf mensen wensen, kunnen ze toch ook zelf? Ja, natuurlijk. Dat kunnen allemaal, dus geen enkel probleem. We willen door de mensen echt in ontlasten. En de drempel is hartstikke lieg. Want de mensen hebben er geen kosten aan. Die kosten die dragen wij als Wuilensziende allemaal. Zo van van tevoren een studio in of zo, of een opname te maken. Dat regelen wij eigenlijk. De faciliteert alles. Ja, zeker. Oefenavonden worden onder begeleiding. Vaste mensen die er staan helpen met tips geven wie wat ze beter kunnen doen en met beter te kunnen zingen en zo. Ja, en dat moet ook even gezegd worden. Dat is niet overal hier in de buurt zo. Bij andere verenigingen wordt er toch, steekt er goed op. Ja. Wordt toch een bijdrage gevraagd, moet ze zelf doen, moet ze zelf al muziek regelen. Opgenomen liedje en steunen. Ja, precies. Dat hoeft bij ons niet. Dus wat hier drempel liggen. Ja, en bij de eind 2 en 3 van de middag inmiddels, in het verleden hebben we de overgang nu sinds 2 uur de middag, die gaat dus daadwerkelijk de studio in. Ook die kosten weer gedragen door de Wuilens, dus kost je dus niks. En ik kreeg vervolgens die opname kreeg ze mee, letterlijk mee naar huis. En als ik zeg ik wil met het LVK meedoen, dan betalen we zelfs de inschrijving ervoor. Dus en dan is vooral heel veel succes ermee. Ja, precies. Om eigenlijk de mensen zoveel mogelijk te stimuleren en te motiveren om mee te gaan. Ja, want er is zelfs gekozen een aantal jaar geleden, we begonnen zelfs met een live band. In het verleden had ze een bandje en daar zong ze op, maar tegenwoordig staat er een live band.
Linker Mix staat er. Linker Mix XL mogen ze in die nemen dan. Ja. Maar met blazers, alles erop en eraan. Die stonden en die begeleiden de ganse liedjes met die begeleiden die liedje. Die gewoon daarna ook met Dig mee de studio in. Door de opname van Dig met dat liedje is samen live met Linker Mix XL. Met alle toeters en bellen erop en eraan. De volgorde nou is dat we nog steeds met Marcel Driessen samenwerken, wie in het verleden ook was. Die maakt een melodie. Dat gaat nog Linker Mix toe, die doen het uitschrijven naar de partituren, zodat de muzikanten het kunnen spelen. En ja, op de dag zelf hebben we een generale repetitie waarbij ze de eerste keer samen met de ganse band spelen. En ja goed, ik heb een aantal keer zelf meegedaan. Nu is het meteen hartstikke gedragen. En het is heel erg fijn om ook niet meer alleen op de bühne te staan, door gesteund te worden door topmuzikanten. En dat is het echt wel toegevoegde waarde. Dat is eigenlijk mensen doen lekker mee. Zeker. Ja. En wat Jannik terecht ook benoemd heeft, we hebben een liedjescommissie waar je voorzitter van is. Maar daar zitten een aantal mensen bij, ik noem de Mark Hovers, ik noem de Frans Vergeld, die één op één duikt met zangers aan de slag gaan. Als het moet zelfs bij mensen toe is, denk vooral aan jeugdliedjes die toch best wel wat buenvrees hebben en heel begrijpelijk. Die dan toch proberen te kalmeren en samen te zorgen dat ze een goed product kunnen leveren. Nou, dan kunnen wij gewoon tegen één ding zeggen. Mensen wil ze op Spotify, meld gaan met de Wuilers en de kans is goed. Ja, juist. Nou hebben we ook een nieuw lied gemaakt, komen we zo even terug. Maar we willen nog heel even kijken naar ingekomen filmpjes die de mensen in hebben gestuurd. Die eigenlijk zo aan het begin van de uitzending ook gedaan hebben. En het is ook leuk om er een beetje mee aan het einde wat mee te doen. Wie zou, de gekke monnik, wie ziet er normaal uit wat er dit jaar niet is? Ja, en nu langzamerhand zullen we richting BNV, waar die waarschijnlijk nog vol had gestaan met jeugd. Ja, en dan begint het. Zo gaan kijken wie... En is het weer vast de lovenstiet, dan kunnen we het wel eens de cover. Daar stig of ik of wie allebei bij ons toestond voor een toeder. De sleutel zit aan een gunne kant en dan stonden we door op de stoep. Dan kijken wie ons weer lachen dan, want het je echt geen snoede zoe. Ik ben een echte Wuilers, kijk maar eens naar mijn gezicht. Zeg dus tegen een echte Duilers, dan huurst ik vergoed bij mij. En gaan we weer samen stappen, dan kijk iedereen naar ons. Want dan hebben we de grootste lol, door is het voor ons samen een begost. Ik ben een echte Wuilers, kijk maar eens naar mijn gezicht. Zeg dus tegen een echte Duilers, dan huurst ik vergoed bij mij. En gaan we weer samen stappen. Zoals gepland. De opdracht zit erop. Gekke Mondag zit erop. Normaal zoals we de kroeg in gewoon is er niet. Zien er nog dingen die ze toch wel eens zeggen tegen de mensen? Ja, boete, wat we straks een paar keer benoemd hebben natuurlijk. De mensen die een opdracht meedoen, de groepen, de wagens die wekenlang bezig zijn. Wil ik een heel speciale groep niet vergeten. Dat zien onze opdrachtcommissaris, maar zeer zeker ook de technische commissie, de bouwploeg van de Wuilers. Want ik zelf, de Prins, we stonden netjes op de school te kijken in het park, nummer op. En die jongens stonden letterlijk met een overal de stufjas aan, zien die de wagens de deur binnen trekken, zien het zorgen dat de hekken op plaats staan. Al het werk wat achter de schermen letterlijk gebeurt. Maar ook die opdrachtcommissaris die gewoon zorgen, de nummers die straks benoemd wordt op de stoep en ook het vervolg ernoor. Zorgen dat die een opdracht en goede banen. En ja, altijd het gemerkt van, weer een gaat en dan moet gerend weer en zo weer was voor de gek halen. Maar ga het maar eens doen. Ga maar eens, als er een groep is of een wagen die iets uitbeelden en de wedstrijd dit duurt even, waardoor de volgende groep doortrekt, ja, probeer er wel eens bijeen te halen. Dus voor dat ik complimenten voor de jongens ook. En een goede opdracht hier en gaat in, zeg ik altijd. Zeker, dus, zeker. Ja, dat geldt natuurlijk voor de ganse vereniging. Je zit hier nou ook als bestuursleden, je zit weer verder schermen. Maar de rest van de rood, ik kan die nog niet aanwezig zien. Ja, die doen natuurlijk ook ganse jaar ding. Ja. Dus ja, we hopen dat dit jaar rust in ieder geval wel ervoor zorgt dat de Wuilers straks weer... ja, de commissies zien langzaam letterlijk alweer op te stomen. We horen dus zo dat ze als raadslid, best lid van minimaal een commissie, minimaal 1, duik best er nog de voorzitter van, dus verantwoordelijk. En die commissies, Jannik noemt de liedjescommissie, langzaam maand april, maart april, begint het weer met PR-achtige dingen.
dit gevuld te gaan krijgen. Een zittingscommissie langs maar een keer kijken, buntstukken die gemaakt worden weer, maar de PR, alles wat er omheen. Dat gaat het Hij was aan het begin van de uitzending volgens mij, ik zei, zo wil ik even terugkomen. Ja. Dan zei ze, we zijn bezig, we hebben notiert, we zijn bezig met een nieuw lied, opkomstlied. Ja, het coronalied, het gekke monniglied is nu inmiddels bekend. Super mooi nummer. Alleen voor de Wuilers ook nog op zoek was, we hebben natuurlijk van de laatste slager. Gekke Mondag is we heen en de Wuilers zitten we vier. Juist, dat liedje wat Gans Velde kent. En wat eigenlijk van het begin af aan. Juist, alleen we waren eigenlijk op zoek van, we willen eigenlijk een nummer hebben wat de Wuilers voorstelt. De Wuilersburgers binnen, of dat nou bij ons zittingen is, of dat in de café is, of dat op een receptie van een jeugdprins is. Op het moment dat de Wuilers binnenkomt, we stonden de deur, daar een ceremoniemeester rammelt met zijn bel. En dat is nou in de maak? Dat is nu in de maak, sterker nog, dus zit langzaam in de afronding en we hopen... Dus met het nieuwe seizoen wordt dat... Ja, zeer zeker. We gaan de autor weer het gelanceerd. Misschien wel op Spotify, zal het zeggen. Maar Dave Ditterjon en Dave Vervegaard, die ook samen meegewerkt hebben met ons met het gekke monniglied, hebben hier een gans arrangement voor geschreven. De bel zit erin, de print zit erin, de gardes, alles wordt erin benoemd. Maar juist voor de Wuilers verstijd. Ja, we gaan langzaam op het einde van het programma toe. Het nieuwe opkomstlied komt eraan. Wanneer, ja goed, dit is seizoen ga je hoor. Wanneer zou dan de eerste vergadering wel zien? Nou, ik denk dat we langzaam, als het enigszins kan, in een afronding gaan zitten van een seizoen wat er niet was. We zien toch wat stappen, zeker het bestuur, nemen naar een nieuw seizoen. En dan is eigenlijk de eerste formele Rot van 11 vergadering is de eerste maandag van september. Ja, de Grootzoenig Gilef hebben als laatste even het gekke monnigliedje. Ja. Maar we hebben nog één blokje binnengekregen met inzendingen van mensen die hebben ingestuurd. Gewoon nog heel even nog kijken, de mensen toe, wie ze erbij zitten. Hartstikke tof dat je ingestuurd hebt en leuk voor ons ook om te zien dat, we zitten natuurlijk ook in een kaderruimte. Toch leuk om die sfeer mee te krijgen. We kijken even of we, wat hebben ik zie in de familie Redmeisters te zijn. Ja, schoonfamilie. Ja, schoonfamilie Jannik. Leuk. Kijk, ach, de jongen van de John, ook van een Bekker. Ach, Sam. Sam is Sam, het. Ja. Ja. Even moeilijk kijken. Toch. Ramonneke. Proost, jong. Een beetje vroeg voor het beer, hè? Maar. En dat is dat een lom of is dat een vel? Want ik zie een lomsmetje. Is dat niet de dansmaritje van Lom? Dat Ranske? Ja. En Jamie natuurlijk. Maar. Voor een feestje is Jamie. Papa weer aan de scrobleer zetten, denk ik. Ja, papsa. Leuk. En dat is Mirjam en Monique, zei ik. Kijk, je hebt het ook gezellig met elkaar. Kans gesminkt. Kans gesminkt. Leuk Chic. dat ze zich allemaal zo verkleed Ja, hebben. prachtig. Echt fantastisch. En dan zien we weer terug bij onszelf. Ja, we gaan het afsluiten. We hebben ongeveer de ganse opdrachttijd gevuld met een live uitzending met interviews, met reportages. Het gekke monniglied, daar gaan we dadelijk mee eindigen, die clip. Een idee? Een gemis opvangen, wat zit erachter? Ja, ik denk, het liedje, ik denk dat wat ik al hier benoemd heb, is de beleving van de gekke monnik. Maar ik denk zelfs van elke vastelovendvierder van Limburg. Ja. En natuurlijk gekke monnik op een vuur, maar wissel gekke monnik, het kan ook nog, het liedje technisch met vastelovend. En dat is hetzelfde liedje. Het gemis van Gen Jesken, Gen Prins, dat soort dingen. Ja, want er zitten eigenlijk coupletten van al de Veldense liedjes. Ja, die zijn erin verwerkt door zichzelf Maarten. Samen met Pim Gele, die tekst gemaakt hebben. Ja, super. Om die liedjes te verwerken, maar wel net het tegenovergestelde van wat het liedje eigenlijk verstond. Ja, het idee kwam van de Wuilers om een lied te maken, om het op te vangen. Ja, we kunnen deze uitzending niet beter eindigen als met de clip van dat liedje. Maar voordat we dan toe gaan, moeten we natuurlijk een aantal mensen bedanken dat we hebben gezet. Natuurlijk de Vilgaard voor het regelen, ook voor de vergunning, want daar heb ik gewoon vergunning voor gekregen. Joep van de Vilgaard. Alles gefaciliteerd in de lik vandaag. René Brunke Service, dat ervoor zorgt dat we op dit moment live zien. René bedankt. De jongens van de 2.0 commissie is Roy, is Jason, is Willem. Teun. Ja, eigenlijk iedereen, alle mensen die mee hebben gewerkt. Ook alle mensen die hebben meegewerkt aan de online programmering. Want zo wordt de Wuilers toch een... Want dit zal het laatste zien vandaag, want dan is januari voorbij en dan zit het erop. Maar we hebben de Wuilers zit toch online zich laten zien en we hopen dat mensen toch een beetje het gevoel hebben gehad. Ja, we zijn blij dat we net wat dit hebben kunnen doen voor de mensen toe. En ja, aan de foto's zie je al dat de beleving er toch ook toe is. En wie mooi is dat? Hartstikke tof. Ja jongens, dan hebben we eigenlijk alles gezegd wat we moeten zeggen vandaag. Richten we ons blik naar de camera. Bedanken we vooral ook om te kijken. We hebben het een beetje mee kunnen krijgen, we hebben allemaal gekeken en wie viel. En dat geeft ons gewoon een fantastisch gevoel. En we gaan dit
eerste live uitzending ooit van de Wuilens. Door het nieuwe opgerichte RTV de Wuilens. Zet erop. We gaan afsluiten met de clip. En dan hopen we ook heel snel weer te zien. En hopelijk in persoon. Alle roodsleden inpakken, iedereen samen, maar dat moeten we afwachten. Mensen, bedankt voor het kijken. Een fijne, gekke maandag nog. Morgen, misschien voor sommigen toch een brokke dinsdag. We gaan kijken naar een gekke maandag. Dankjewel. Geen muitje op, geen jesje aan, geen masker voor de snoet. Zo loop ik door de straten heen, het maakt me echt wel loe. Door is het dan, nee niet joh, geen prins. Ik had de beste kunnen zien, wie iedereen een wens. Harry jong, ik zit in de panarie. En ik weet niet wat ik toch moet doen, mijn hart het boest me onder in mijn schoen. Hey Wuileske, wat zoet dich al den die? Ik ben dich aan het zoeken, want ik ben dich even kwijt. Ik kon toch staan waar ik hier stond, heb ik altijd al gedaan. Ben ik niet weg, dan denk ik weer, gewoon geen ofwel heen. Dit jaar voelt het anders, beslist een beetje gek. Want wat vroeger was, dat is niet meer, dus zeg ik op de allerlaatste keer. Geen optocht en zelfs geen prins. Dat zoiets kost gebeuren, geluifde geen mens. Dit lijkt de omgekeerde wereld, was het nog jaren over is. Gekke maandag is nog nooit zo gek geweest. Het is die gekke maandag en alles een weg heeft. Ik hou van gekke maandag, ik ben er niet zweer. Ik denk aan gekke maandag, ook al is ze nog niet heen. Ik verlang nog gekke maandag, dat is zo enorm.